gezet en gecontroleerd. Er wordt gecheckt of automobilisten boetes open hebben staan en of er verborgen ruimtes in het voertuig zitten. Ook wordt er gezocht naar drugs. Tegenstanders van Zwarte Piet hebben een kort geding aangespannen om de landelijke Sinterklaasintocht in Zaanse Schans op 17 november te verbieden. De pieten op de intocht zullen verschillend worden geschminkt, van roetvegen tot volledig bruin. Stichting Majority Perspective, die het kort geding aanspant, verzet zich bij de rechter tegen al deze vormen van schmink. Zo blijkt uit de dagvaarding. Het kort geding dient dinsdag. Het weer nog, er zijn hoge wolkenvelden, maar de zon laat zich ook zien. In de loop van vanavond neemt de bewolking toe. Het is zo'n 12 of 13 graden. Morgen is het bewolkt en regenachtig. 's Middags is het soms wat langer droog en een graad of 12. Dit was het NOS Journaal. Ja, het is vrede met je weer. Als het 3 uur lang Noorderwind live. Onder mij uw verste vriend, zou ik zal haast wel nemen. Met de Kilkennische ben weer on tour. En ze beginnen Joert hun tournee in de Noorderwind studio. Maar we doen nog volle meer. Echt een heel soort muzikale gastnazes tussen 1 en 4 uur. Welkom bij Noorderwind live. Supersnel kozijnen bestellen? Toeleveringonline.nl. Maatwerkkozijnen vanaf 5 werkdagen. Bestel simpel en snel op toeleveringonline.nl. Tiesje, in het wetterskip zorgen we naar de wetterkwaliteit in Friesland. En die moet, nevens de Europese normen, verbeteren worden. Waar binnen de versmargers? Gooit u uw afvalwater in de gracht of? Nee. Heel hut zijn wordt er in Nederland voor elke inwoner 4400 kilo stront op het loon smieten. En wat voor gevolgen had het op het libben in het wetter? Brasem 27. Brasem 30. Tiesje, kwartier voor Seizen bij Omroep Friesland Televisie. Bij Mitsubishi zit SUV in ons DNA. Altijd klaar voor avontuur. Robuust, rijk uitgerust en betrouwbaar. We hebben altijd een SUV die bij je past. Met 5 jaar garantie en nu tot wel €3000 voordeel. Ga voor een persoonlijk overstapvoorstel naar mitsubishimotors.nl. Mitsubishi Motors. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar KBC Keukens en Badkamers in Scharne-Goutum. Op Marktplaats vind je alles om je huis gezellig te maken. Handig als je toe bent aan verandering. Zoals Gerda. Die zag dat haar eettafel opeens een bijzettafel leek nu haar dochters alle 3 een vriendje hebben. Gelukkig vond ze nog voor het diner een nieuwe op Marktplaats. Die hebben ze samen opgehaald. Dus hoe je het ook gezellig wilt maken, ga ervoor. Het begint op Marktplaats. Een bijzondere vakantie beleven? Ervaar samen de magie van de winter. Ontdek Village Nature Paris. Een unieke Centerparks-beleving met een van de grootste zwemparadijzen. Vlakbij Disneyland Parijs en de Eiffeltoren. Boek nu op centerparks.nl. Centerparks. Echt even samen. Ik was bij de dokter voor mijn zere schouder. Ze wilde me pijnstillers geven. Maar pillen vergeet ik vaak te slikken. Mijn dokter was blij dat ik dat zei. Nu krijg ik fysiotherapie en doe ik thuis oefeningen. En dat helpt. Zie jij het al voor je? Een warm dekentje, mokjes, je favoriete koffie en dat allemaal in één pakket? Nu bij aankoop van een Senseo-apparaat een gratis cadeaupakket ter waarde van €50. Check de voorwaarden op senseo.nl. Help de dokter met een goed gesprek. Kijk op begineengoedgesprek.nl. Het zijn de 1, 2, 3 weken bij Renault. 1. Ontvang voordeel tot wel €3000. 2. Of private lease vanaf €169 per maand. 3. Of lease een Clio Limited zakelijk vanaf €299 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Het is weer vreemde maar het weekend vader door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind.
Noorderwind Live en daar ben ik al. Ja, de microfoon doet het werk. Welkom bij Noorderwind Live, het muzikale dwarslijf van Friesland. Waar ik super kijk, een minuut voor de uitsturing en dan die radio erop had ik gelukkig net zien. De eerste kriesmoes van het hier op druk kregen, Jolanda, dankjewel. Alsjeblieft. Is net wat betiet? Nee, vind ik net. Nee, hè? Nee. Volkers! Goeie! Ik ga de eerste kriesmoes van het hier op. Van harte leuk mensen, maar dit gebeuren. Ja. Ja, dat is wel heel bijzonder. Ja, en dan komt kijk de binder in met Adrie de Boer. Dag Adrie, hoe is het, jongen? Ja, best genoeg. Zoals het creërs is, jongen. Ja, jongen, een beetje kriestig, hè? Ja. Weer mijn kriesprogramma. Beginnen we er nou al? Ah, jongen, maar begin december al, hè? Ja, hè? Dan begint het al. Je maakt een kriesje ook. Ja, een hele mooie kriesje. De warmte van december. Hebben vorig jaar, ik neem maar nou bij Ilja, daar doen ze de rest erbij. Wat een heel mooi programma. Ik ben heel benieuwd. Ik bedoel, even heen. Ik kom hier spontaan binnen. Die moet mij wel uit, denk ik, net. Nee? Oh. Nee, die moest de hele uitzending minimaal 3 uur lang moest die ophouden. Ik dacht het niet. Goed, dan kan je nog hier een orenmoeds op. Nou, Volker, hij stiert hier mooi, hè? Ja? Nou, daar ben ik heel blij om. Nou, Jut en Jul ben we klaar voor. Ja, goed zo. Mooi. Welkom bij Noorderwind Live. We hebben dus speciale gasten van de Kilkennys, dames en heren, met de gast. Ja, jou een applaus. Yay! Guys, happy to have you on the show again. How are you doing? It's great to be back. Yeah. You're looking fresh. Thank you. That's a lie. You arrived yesterday, isn't it? I can't remember really, to be honest. Okay, it was a long night. Too long in the airport bar, I think. Okay. Yeah. Okay, en jong spelen ze in Roden trouwens. You're gonna play in Roden and this Sunday here in Leeuwarden. It's a huge tour. Great tour. Today is day one. This is the first performance of the tour. Perfect, man. We're going to be here for 3 weeks, so we're delighted to be back. How are you? 3 weeks? Yeah, great. It's a bit early for Christmas. Why are you wearing the Santi hat? Don't want to talk about it. Wasn't my fault, isn't it? Good. What's the first song you're going to play? A song called You Couldn't Have Come at a Better Time. Okay. Guys, happy to have you on the show again. Always welcome. En dit binnen, dames en heren, de Kilkennys! Where is this place we've come to? I don't know what to say. And we long to see each other now. We're frightened of that day. And you met me in a barren place, and you took me to the hill. We were so good for each other then. I think we could be still. All right, everybody, let's see those hands. Let's go. You couldn't have come at a better time. You couldn't have come at a better time. You couldn't have come at a better time. Not even you tried. Oh no, not even you tried. Oh no. Yeah. We have 500 questions between you and me. When you look into my eyes, my love, tell me, what can you see? It's a something you're unsure of. It's a something to find. Or is it just another case of the right place at the wrong time? Hands, let's go! Hey! You couldn't have come at a better time. You couldn't have come at a better time. You couldn't have come at a better time. Not even you tried. Oh no, not even you tried. Oh no. Since we were first together by the lakeside sky so blue, we were so good for each other. Me and you and me and you and me and you and me and girl. You couldn't have come at a better time. Come on. You couldn't have come at a better time. You couldn't have come at a better time. Not even you tried. Oh no, not even you tried. Oh no. Yeah, you couldn't have come at a better time. You couldn't have come at a better time. You couldn't have come at a better time. Not even you tried. Oh no, not even you tried. Oh no, not even you tried. Oh no, not if you
try. Okay, let's go! Wauw. De Kilkenny's jongspelers in Rode Moor, Winschoten, dan Ljouwert op Snijden in ieder geval en Zwolle en Drachten ook nog in Theater de Lawaai, 16 november. Het hele listje komt straks nog wel even. Je hebt het prachtige lood, je zoon had ze van de Scottish Bagpipes. Are these bagpipes? Is that the name of your instrument or not? They're called the Eland pipes. Eland pipes. But I think over these parts they're called the doodle sack. Yeah. Am I right? Yeah. It's a big difference between the Scottish bagpipes and this or not? Well, the Scottish bagpipes you have to blow into them, and they're a little bit easier to play, from my opinion. Sorry to any Scottish people out there, but put the pressure on with your arm here, huh? Pump it in here like this, and then it goes in there, comes out through here, makes noise. Nice sound, man. Perfect. Kilkenny's Hewitt bij u te gast dus. Ik breng dus bij de volgende gast. Hij is op tournee. Mr. Shane Alexander, welcome to the show. Hey, how you doing? Yeah, great. How are you doing? All is good. Having a good time in Holland? I very much am. I've been here for about 2 days so far. It's quick. It's going. Here for another 2 weeks though. Okay. Yeah. And then abroad, Germany, England, or other countries? I started in Germany already. Okay. Yeah, and I go home to California on the 19th. Okay. Yeah. Busy times. Yeah. Playing Boxmeer tonight, and we're here now. Tonight solo or you play? Tonight solo. I play tomorrow in Amsterdam, a place called Café Belcampo with Ferry Lagendijk. The great Ferry Lagendijk on keys, the two of us. Yeah. That's nice, man. Yeah. And releasing a new single, isn't it? Yep, new single coming out, and then my new album will come out early in the new year. It's called A Life Like Ours. Is he ready already? Did you all do the recordings? Yeah, the record's recorded. It's just not mixed yet. So as soon as I go home, I'll spend Christmas mixing. Okay. Yeah. Oh, that's your Christmas job. Yeah. Yep. But first the single. Is the single out or? I think it just came out this week. But this song is called Spaces in Between. Shane Alexander. Little spaces in between I find are all that's left of all my time, trying to make each moment less. Cause I believe in what will be, I believe we're gonna be alright. But baby, hold on tight. If the road gets rough from here and all else disappears, don't give up on me, don't give up on me. And on a stretch of moonlit beach, you were so far from my reach, I cried, knowing that I lied. I'm gonna make it up to you, it's the last thing I ever do, alright. So baby, hold on tight. If the road gets rough from here and all else disappears, don't give up on me, don't give up on me. I'm still the same as I was back at 17, with the future in my eyes. And you know that life can be cruel sometimes, and you gotta leave behind the ones you never thought then you would let go. But we'll find the time one of these days, one of these days.
Little spaces in between I find, where all that's left of all my time, trying to make each moment last. I'm still the same as I was back at 17, with the future in my eyes. And you know that life can be cruel sometimes, and you gotta leave behind the ones you never thought that you would let go. I'm still the same as I was back at 17, with the future in my eyes. And you know life can be cruel sometimes, and you gotta leave behind the ones you never thought that you would let go, would let go, let go. Shane Alexander, straks komen we bij hem bij waarom. En de single is River Retros. Die komt in kwart minuut of is intussen al released. Talking about new releases, The Dutchman. Yeah, you've heard about it. Yeah, and I liked it. Yeah, well, since we were here last, we recorded a brand new album. It's the first album we did with Mick here all the way from Wexford, so we spend a lot of time at it. And a lot of time in the studio and in the studio in between tours. Yeah. And we were trying to think what songs to put on the album, and we said we'll be coming back to the Netherlands, so we're going to dedicate this song to everybody here in your wonderful country. It's called The Dutchman, and we released that single, and it's doing the tour of Holland at the minute on the radio station. So we're very happy to have recorded it, and to be singing it live now here is an honour. Yeah, because you come for how many years now in Holland? It's quite a period, isn't it? Yeah, this is year number 6. Year number 6, yeah. You said 9 years earlier on, but it's only 6. It was 6. Yeah. It feels like 9. It feels good, man. Thanks. No, I mean it positive. Yeah, thanks, Phil, and thank you for that. You were always in my life. You were always on my. Okay, live in Noorderwind, the Kilkenny. 1, 2, 3, 4. The Dutchman's not the kind of man who keeps his thumb jammed in the dam that holds his dreams in. But that's a secret only Margaret knows. When Amsterdam is golden in the summer, Margaret brings in breakfast she believes in. He thinks the tulips bloom beneath the snow. He's mad as he can be, but Margaret only sees that sometimes. Sometimes she sees her unborn children in his eyes. Let us go to the banks of the ocean, where the walls rise above the Zuider Zee. Long ago I used to be a young man, and dear Margaret remembers that for me. And the Dutchman still wears wooden shoes. His cap and coat are patched with love that Margaret sewed there. Sometimes he thinks he's still in Rotterdam, and he watches tugboats on canals. He calls to them when he thinks that he knows the captain. Aye, aye. Till Margaret comes to take him home again, through unforgiving streets that trip him. Though she holds his arms, sometimes she thinks that he's alone when he calls her name. Let us go to the banks of the ocean, where the walls rise above the Zuider Zee. Long ago I used to be a young man,
breezers swirl, the windmills round. She winds his muffler tight. They sit in the kitchen. Some tea with whiskey keeps away the dew. Then he sees her for a moment as she makes the bed up, singing some old love song. A song she learned when it was very new. He hums a line or two. They sing together in the dark. The Dutchman falls asleep and Margaret blows the candle out. Sing, let us go to the banks of the ocean. Everybody. Where the walls rise above the Zuyder Zee. Long ago, I used to be a young man, and dear Margaret remembers that for me. One more time. Let us go to the banks of the ocean, where the walls rise above the Zuyder Zee. Long ago, I used to be a young man, and dear Margaret remembers that for me. Very nice. The Dutchman. Prachtig mooi nummer van de Kilkennys. Had ik te krijgen met een nieuw album dus. Daar is hij nog mee de maand, Shane Alexander. New album coming out next year. Yeah. So busy time. Christmas in California. That's beautiful weather and sunshine and things like that. Well, I got to tell you, even as we speak, if you want California weather, my house is evacuated. There's a big fire back home. Oh my God. It's never a dull moment. Scary time for you. Yeah. Okay. You think? Yeah, it's crazy. So you don't know if your house is... I did a Skype with my wife this morning, and she was telling me to pick my favorite guitars. Oh, serious? Yeah, for real. Okay. So rock and roll, it never, the show always goes on. Yeah. But this is a new song that'll be on my next record. In the States, people are very divided, yeah? It's a weird time over there. It's an embarrassing time. When I'm in Europe and I look over at the United States, we look like angry, bloated jerks. But we're not all bad. We know that. Yeah, yeah. So I wrote this song. It's called A Life Like Ours. All my friends are getting older, maybe I am too. The years have made me bolder, I've got so much left to do. I've learned about the losses that every man must face as he moves along his journey looking for a state of grace. How the world can make you weary as those winds that change bear down. The hard times steal your thunder, you're afraid to turn around. Just remember all that matters and the rest try to forget. Don't go holding on to grudges or the burden of regret. There's no amount of riches beyond the gilded gate to compare with human kindness and the fortune it creates. When we return to where we came from and we're just particles of stars, may we dance around the heavens, thankful for a life like ours. When we return to where we came from and we're just particles of stars, may we dance around the heavens, thankful for a life like ours. Thank you. Goosebumps, thank you. Thank you very much. Straks na de break zullen we nog een keer spelen. Shane Alexander en ik de Kilkennys. Maar eerst het nice. Inderdaad. En daarna ben wij erbij bij Noorderby Live.
Of je nou veel print of wat minder. Brother Managed Print Service is dé nieuwe manier van printen voor kleine en grote bedrijven. Toner of inkt wordt automatisch geleverd en service is geregeld. En het mooiste, je betaalt alleen per print, dus nooit te veel. Met Brother Managed Print Service heb je geen omkijken meer naar je printers. Ga naar brother.nl/mps. Voor elke business een brother. 11 november is de dag dat mijn lichtje, 11 november. Zeg mannen, zijn jullie niet iets te groot voor Sint Maarten? Nee hoor. Met Mars Minis pakt Sint Maarten groots uit. Dus zorg dat je ze op 11 november in huis hebt. Lekker hè, dat geluid van een draaiende cirkelzaag. En het mooie is dat je er zelf nu ook een kunt kopen. Want op Super Zaterdag verlaagt Formido alle prijzen. Kom morgen naar Formido en sla je slag met 20% korting op bijna alles. Kijk op formido.nl voor de voorwaarden. Formido, leuk om je verder te helpen. Was nou maar naar Specsavers gegaan, want de tweede bril is totaal gratis. U kunt hem zelf houden of weggeven aan een ander. Ook voor deze actie kunt u uw brillenvergoeding gebruiken. Altijd voordeel, ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. Kom snel naar Specsavers, want deze actie eindigt 18 november. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Nature Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Ik zie wat jij niet ziet. Een gecontroleerde kilometerstand. Autotrack checkt wat jou misschien niet opvalt bij de aanschaf van een auto. We checken hem van de eerste eigenaar tot de laatste keuring. Inclusief een volledig gratis Carfax-rapport. Op zoek naar een auto? Check. Autotrack. Jij shopt het. Jouw kerstversiering. Alleen dit weekend bij Quantum. 15% voordeel op alle kerstversiering. Quantum, daar woon je beter van. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Asus dus terug mee Noorderwind Live. Onder met de Kilkennis en Shane Alexander. We praten ook nog over een hele mooie evenementen hier in de provincie. Maar eerst het nieuws uit de provincie. Verzwager terug Hans Koster. In de rechtbank in Ljout is de rechter begonnen met de uitspraken in de Assange-blokkeerzaak. Rechter Jolanda Lootsma is eerst ingegaan op de ontvankelijkheid. Door de verdediging is onhellen dat in oorzaken het IPM-ministerie net vervolging insteld had. Lootsma zei dat de zaken net te vergelijken binnen. Het IPM-ministerie mag dus vervolgen. Ik als het gaat om Jenny Douwers, die zoen wordt als de initiatiefnemer van de blokkade. Meer over de uitspraken in onze liveblog op de website en in de app. Het inklinken van veengroen en het daardoor verzakje van huizen in ons land kan nog een volle groter probleem worden als de aardbeving in Grijnslaan. Dat zou de familie Dekker van Spangeer. De monumentale pleert dat zij wijnen verzakt het sabot dat er in 3 kwartier tijd squadden van 5 centimeter ontstien binnen. Dat komt door het lege groenwetterpaal bij de pleerts. De droogte deze zomer had dat slimmer maken, zei Pieter Dekker. Deze zomer met die droogte, ja, je hoort het gewoon. Je hoort het gebouw hoor je kraken. Het gaat gewoon enorm hard. Waarschijnlijk wordt dit probleem veel groter dan het Groningse probleem. Omdat het toch, als je de oppervlakte van Nederland neemt, die nog in gaat klinken. Ja, dat wordt enorm. En die kosten, ja, wie die kosten moet gaan betalen, ja, Joost mag het weten. Ziekenhuis MCL in Ljout zit op het 22e plak bij de topklinische ziekenhuizen van het land. Dat zou het Algemeen Dagblad in zijn jaarlijkse top 100. De lijst is dit hier opdeeld in topklinische centra en streekziekenhuizen. Bij een topklinisch ziekenhuis binnen er complexe operaties. Dat is in streekziekenhuizen net zo. Het MCL krijgt een 4,8. Het Jeroen Bosch ziekenhuis uit Den Bosch is de nummer 1, met een zoon en een heel. In de lijst met streekziekenhuizen zit Antonius uit Snets op het 19e plak. Volgens door Nijsmelling uit Drachten op 20. En Tjongeskaas op het Jereveen zit op het 22e plak. Kunstenaar Claudia Jongstra van Spanum is keerzentaak kunstenaar van het jaar 2019. Van de 45-jarige Jongstra is bekend dat ze werkt met natuurlijke materialen. Maar Atelier in Spanum verbouwt ze planten die ze broekt als basis van kleurstoffen. Op die wijze toont ze haar bluts niet bij het landschap. En dat weer voor de jury de reden om haar de prijs te gaan, zei Jongstra. Ik denk die betrokkenheid, dat je echt niet alleen maar erover praat, maar dat je het ook doet. Dat je echt probeert projecten te ontwikkelen die echt verandering geven in onze leefomgeving. Ja, dat is enorm gezien door de jury.
Het kiezen van kunsten van het jaar is een initiatief van de Stichting Kunstweek. Voor de verkiezing haast 44.000 kunstleefhavers een stem uitbracht. Kans op zinnen van de media, maar ik op bewolking. Het is een graad stolven bij een matige zuideerste wind. In de jong meer bewolking. In de nacht zijn 9 graden en letter al wat rein. Morgen ik wat rein, letter buien. Het is een bloot meest bewolkbaar morgen. Temperatuur bloot maar 13 graden heeg. De wind wordt krachtiger. Een vrij krachtige zuidenwind. In het watergebied en op het vlakke land windstieten rond in zon. Wanneer doe jij de routecheck? Als ik de hond uitlaat, heb ik mooi even de tijd. Kijk, dat is mooi. Als het goed is, weet jij dan ook dat dit weekend de A58 tussen knooppunt De Poel en knooppunt Markizaat is afgesloten. Ja, klopt. Dus, voor je gaat vertrekken, altijd even je route checken. Kijk voor meer wegwerkzaamheden op vananaarbeter.nl. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Natuur Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Steeds meer moeite met traplopen? Wilt u weer veilig uw trap op? Ga voor de veiligste oplossing naar mijntraplift.nl. Aldi en Abakkers zijn partner van het Nationaal Schoolontbijt en zetten voor duizenden kinderen lekker brood op tafel. Daarom nu in de weekactie bijvoorbeeld fijn volkorenbrood voor 79 cent. En volkorenbolletjes, 8 stuks, ook maar voor 79 cent. Dat wil toch iedereen? Yummy, lekker. Een lekker ontbijt voor iedereen. Weekactie bij Aldi, tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Een traplift van ThyssenKrupp. Bel gratis 0800 5003. Hey, wist je dat de Lotto-jackpot is gevallen? Dat heb je laatst toch al verteld? Nee, hij is dus alweer gevallen. Ja, dat heb je ook al verteld. Ja, weet ik, maar afgelopen zaterdag is hij dus weer gevallen. Nou, je valt een beetje in herhaling nu, hoor. Ik? De Lotto-jackpot zal je bedoelen. Leuk. Ben jij de volgende winnaar? Speel mee met Lotto. Want voor €2 kun jij ook miljonair zijn. Laat je lot niet liggen. Lotto, spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. Als hardwerkende vakman kun je wel eens een extraatje gebruiken. Daarom profiteer je bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000. Inclusief een laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €99 per maand. Renault Bedrijfswagens. Voor de vakman. Let op, dit aanbod geldt tot en met 30 november. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Aankomende zaterdag staat de Lotto-jackpot op €2,5 miljoen. Ga naar de winkel of lotto.nl en speel mee. Want voor €2 kun jij ook miljonair zijn. Omroep Friesland. Noorderwind live. Bij Willem de Vries. Ja hoor, we gaan lekker terug met Noorderwind live hier. Kilkenny's. En ik zelf nog in dit uur op dit tijd de soundcheck van Rachel Croft. Die is fantastisch trouwens. Die zal hier nog in de Koepeltjerken in Leeuwarden optreden. Together met Tols. En die is met zijn band straks ook nog te gast in deze aflevering van Noorderwind live. We hebben nog een hele mooie lange vrede mikje te gaan. Wel leuk hè, want Volkert komt dus krijgt even spontaan binnen. Ja, zo ben ik. Hè? Spontane acties, daar hou ik wel van. Vertel me wat hoe die Christshow van je. Nou ja, Adrie en ik, wij hebben het vorig jaar bij we helemaal begonnen. En nou, dat vonden we toch wel heel erg leuk om een Christconcert te maken. En we zeiden, nou, dat geven we dan van dit jaar weer mooi ondergang. En nou, druk aan het repeteren geweest. En nou, dat ben we nog steeds. Ja. En in december, dus richting de Christ, dan ben wij in de provincie op 3 verschillende plekken te zien met het concert. Okay. Wat gaan we doen? Het is een prachtige muziek. Ik besteed in de muziek van mijn cd ooit van de warmte van december. Onvuld met mooie teksten van Volkert. En hele mooie doers van Ile, die op bepaalde nummers een mooie doorzen maken heeft. En dat wisselt een beetje af. Het heeft wel een beetje wij van de passion-achtige invloeden. Alleen we hebben het zelf betoogd in dit geval. Ja, dat is mooi. En dat gaat dan bij creatieve mensen. Wist je wel heel goed bekend met hun repertoire? Nee, ik hield eigenlijk nog nooit jongen. Nee. En in het begin kon ik net echt plaatsen hoe dat dan in elkaar zou zitten. En dat ik er dan moest doontje. En nou zie je me vregen, ik denk hartstikke leuk. Maar ik zeg het nog net voor me. En nu hebben we een paar keer gerepeteerd. En nu is het beeld heel duidelijk. En het, nou ja, we
vullen elkaar al je aan. Dus het is eigenlijk een heel mooi stuk. Is het voor jou heel oorzaak dit keer? Of mag je heel wat aanpassen? Of valt het juist daar? Nou, het is wel heel erg uit mijn comfortzone. Want ik jou nou les en ik heb wel zelf dans altijd. Ik heb een dansacademie die. Maar dit zijn mij 2 man in die jongt en oren die grapjes maken. Nee, dat heb ik nog nooit in. Dus ja, nee, dat is voor mij heel hoors. Ja, en daarom juist. Dus ik kan me voorstellen dat het aanskeerig is. Maar toch ik heb wel even hoe gaan we dit doen? Ja, dit is spannend, maar heel leuk. Ja. Leuk, maar leven huis en ik nog, hè? Ja, wat wil je nou nog meer? Ja, wil je nog meer? Dan nog maar chauvinistisch. Maar het werd een echt jong filmprogramma. Ja, het is het wakker die is een beetje, ja. Mijn skoft erin en dat kon natuurlijk heel mooi onder skoft. Mijn meisje wilde die maar wijzen. Op een hele uitzonderlijke manier zullen we dat het skoft aankondigen. En dan zit het volk dat ik in een hele andere setting zien dan als het ben best. Ik ben al heel wat vervolgd. Ja, maar ja... Die Christmoes, jongen. Ja, die... Jere. Muk hem weer op. Ja, nee, bij mij. Nee. Ja, Willem. Doe maar niet. Data, was die ik weet? Ja, ik zou zeggen, hoe vaak je met me? Nou, dus voor jou een keer in Hilversum, maar daar komen Friesen net. Dat heb ik... wat vind je voor je? Ja, daar komen net, ja. Dus, maar als we daar klaar binnen, dan komen we gewoon weer naar Friesland. Ja. En dan beginnen wij 16 december in het Damshuis van Ubeets. De jongens om 8 uur, ik jongens om 8 uur op de 22 december. Dan spelen wij in Garib in de Tjerken. Voor het goede doel, God's Golden Acre. Dus de opbrengst gaat dus naar dat goede doel. Heel mooi. En de dag daarna, 23 december, dan spelen wij in het Rede Hinder van Wommels. Een mooi café. Maar allerin live muziek van Griets en Gries. Nou, wat wil je nou nog meer? Prachtig, nou goed. Meer informatie wel op de site vinden. Even voor want ik ga een Tjerken, ik ga een dwarpshoes en ik ga een kroeg. Donsers en ondergrond, dat maakt ook een beetje stabiel wijzen, toch? Nee. Ja, ik liet me verrassen. Ja, maar hoor, we gisteren ook naar die locatie staan om eerst eens even te checken wat er om treft. Ja, dat is wel handig om even te zien qua romte. Kijk me voorstellen, ja. Ja, ik moet even zien wat de romte is en of ik tussen terug ken of misschien moet ik dan wel... Hoe de Tjerkenbank doeken mast. Ja, zei iets. Die man spelen dan een geintje, maar doe maar het echt qua fysiek en romte krijgen. Ja, ik heb wel romte nodig, dus het is wel handig dat we het even sjuggen en dan moeten we maar improviseren daar. Succes. Dankjewel. Meer informatie? Nee, ik doe het op jouw kant beter. Mooi, goed zo. Waar moet ze wijzen? Internet? www.volkertwesseling.nl en ons Facebook even in de gaten houden. Succes, dankjewel! Hey! Oh, en neem nog even wat was trouwens. Ja, en dan gaan we naar huis. Ik moet er een bij zitten, want ik maak geen reclame. Maar nee, want ik merk te smaken. Ik kreeg van de week een appje van Bouke Algera, muziekman. En zei, ik heb familie en die gaan een slachterij en die halen die prijzen won. Maar ja, toen appte ik hier naar de redactie. Zei ja, we gaan nog een slachter in Friesland. Die heeft een prijzen won. Dat wie wij daarna. Toen ben ze hier op een redactie. Hoe voert mijn lekkere worst. En nog hebben we van Blomslagerij. Ik Fries kampioen trouwens lekkere worst kregen. Dus bij deze. Dus ik treed nou net de regels. Ik ben heel pro de goede slachterij. Maar deze had dus prijzen won. Take some sausages. No thanks. No thanks? Okay. Have to be cooked first. Okay. Is your tour much different if you compare it to the last years, or is it different set list? Definitely. We're playing a lot of the songs off our new album, Blowing in the Wind. Of course. So we're just really promoting that and all the songs. We have every song that's on the track in. So we took all the bad ones out. Always good. What's the song you're going to play? We're going to do a couple of tunes this time. We're going to get Mick is going to play it on the low D whistle, and tunes are called The Road to Erigee. Kilkenny's!
En ze door straks nog een nummer, de Kilkenny's. Jong, nogmaals in Roden en het hele listje krijgt nog een versnijde midje. In Neushoorn of Snijdt-Jan. In ieder geval Snij spelen ze hier in Neushoorn in Ljouwert. Dus joh even op de Facebookpagina van Noorderwind live. Of op die van mijzelf, Willem Boorpik. Want we jou ook nog 2 kaartjes voor. Give it 2 tickets away for the concert of Sunday. Yeah, great man. See you in a couple of minutes for your last song. Again, when I Shane Alexander. Man, it's in my mind that your home is in danger. It's in my mind. Serious, man. It's in my mind too. You know, that's the thing about when you tour and you travel away from home. You know, it's sort of your worst fear. But I'm just. Is it close? The fire? It's very close. Oh, God, it's less than a mile. Wow. Yeah, Wow. yeah. And so we hope for the best. And my uncle is a fireman, and he just stopped by the house, and he's keeping an eye on things. But it must be very stressful for you. It's out of my hands now. So now we just try to focus on the music. New single out. Yeah, you know, that's the business. But about the album, is it going to be a worldwide release? Or? Yeah, it'll be called A Life Like Ours, and it'll come out probably March or April. But in Europe, America? Yep, for sure. And then a huge tour? Yeah, and I'll come back again. I'm already going to tour in April in Germany. I might sneak over and do 1 or 2 concerts, but then later in the year I'll do a full tour of Holland again. And I'll make it up here to the Friese land. Always welcome. And River Red, now the new single is out. Yep, Riverbed is out, and this is the song from my current record, this song by Tim Krekel. It's called The Angel's Share. Shane Alexander. I'm intoxicated from the air that lingers after you've been there, as it rises like a prayer and becomes the angel's share. No, I would not even try to hold something that was meant to fly. Spread your sweet joy everywhere. I just want the angel's share. Now it's coming back to me. Love was always meant to set you free. I'm in revelry in space. In every cloud I see your face as I take in rarefied air, as I hail the angel's share. I just want the angel's share. I'll just hail the angel's share. Beautiful. What a very, very nice song. Thank you for coming.
I hope to see you again, and good luck with your home front, and I hope Say a prayer. the fire will not reach your home. Thank you very much. Never a dull moment, right? Never a dull moment. Thank you. Hartstikke mooi, man. Goed. Ja, we gaan naar de Kilkenny's. Maar ik ga eerst even naar meneer Florian. Yo, Patrick, Florian hier zo. Ja, precies. Ja, ik draai het verkeerd. Sorry, ik draai het even om. Alles goed? Ja, lekker Willem. Met jou? Ja, prima. Lekker druk. Mooie muziek. Mooie middag van de middag. Echt heel goed. Vooral het stuk net met de fluit was best wel indrukwekkend. Ja, it was very nice. Ja. Ja, de reden dat jullie zijn. Jullie hebben wat leuks. Ja, klopt. Vertel, wie van de twee? Ik zal het even kort vertellen. Morgen hebben we in Neushoorn vanaf 8 uur 's avonds hebben we Bring It On. En Bring It On is voor dit weekend sowieso de talentenjacht waar je bij moet zijn. Gericht op hip-hop, rap binnen de regio. Morgen gaan verschillende rappers gaan meedoen om een plekje te kunnen bemachtigen in de halve finale van de Grote Prijs van Nederland. Want het feest wat we morgen hebben is een samenwerking tussen Leeuwarden Collectief Neushoorn en Friesland Pop. En samen met de mensen die deelnemen gaan we morgen het realiseren dat we vanuit Friesland een stap naar nationaal talent mogen maken. Een nationale doorbraak eventueel voor de mensen die morgen meedoen. Ja, loopt er veel talent op? Ja, ik denk van wel. We hebben 7 deelnemers. Oké, dat is knap. Ja, Sun XYZ zijn erbij. En Skadel is er misschien nog bij. Wie is er nog bij? We hebben Louis Pedro, Young Quinny, Sun XYZ. Die heb ik hier 2 keer gehad, die vind ik te geweldig. Ja, Sun XYZ. Ja, die kwamen elke keer een soort underground-achtig, zolderkamer-achtig sfeertje. Ja, en bof, daar staan ze ineens, hè? Ja, het zijn 2 jongens. Je zou op het eerste ogenblik niet echt zeggen dat ze rappen. Maar ze knallen je echt weg als ze optreden. Nou ja, niet traditioneel, maar vaak is het toch voor street guys. En je steekt elkaar wat aan. Maar zij komen uit een heel andere hoek. Ja, klopt. Ze doen ook Engelstalig, maken ze muziek. En ze spelen met z'n tweeën heel mooi in. En ze maken gewoon ook wel goede muziek. En de uitspraak is vooral heel goed. En dat is heel belangrijk als je in Nederland bent en je maakt Engelstalige muziek. Ja, daar ben ik wel met je eens. Ja. Dus nou goed, grote prijs. Is er 1 ticket te verdienen of meerdere? Ja, op dit moment is het zo dat er 1 plek voor in de halve finale te bemachtigen is. Okay. Ja, dus het wordt echt heel spannend, want het is natuurlijk niet niks. Hè. Vanuit Leeuwarden, vanuit sowieso Friesland is het altijd best lastig om zeg maar buiten Friesland jezelf te laten zien. Ja. Hè. En vooral ook omdat veel mensen vanuit de Randstad weinig naar Friesland toekomen. Wat ik wel vraag om te doen, de recensenten, organisatoren en dergelijke. Maar de afstand blijft groot, hè? Ja, maar alsnog, als het talent er is, dan is het zeker waard. En er is veel talent in Friesland. Morgen zal dat zeker te zien zijn ook. En dus ook in de rest van het land binnenkort. Hoe laat? Morgen 8 uur. En nog even een dikke SO naar Ulpen van Houten. Daar ben ik net geweest met de rapworkshops. De kids hebben heel goed hun best gedaan. En ik zou ze sowieso nog even een shout-out geven, dus bij deze. Nou, die knippen we uit, die gaan we herhalen. Absoluut, komt helemaal goed, jongen. Goed, morgenavond dus, we gaan het volgen. Ik hoop de talenten hier ook allemaal nog eens een keer in Noorderwind te ontvangen. Nou, ik zou zeggen, we maken gewoon een mooie showcase. En dan laten we hier een keer echt zien wat er in Friesland allemaal plaatsvindt qua rap. You got a deal. Ja, toch? Nice, let's do that. Leuk dat het waren. Jongens, applaus! Nee! Dank je. Neem een stukje was, succes. Goed, de Kilkenny, straks het hele listje nog even van hun Netherlands tour. Nieuwe album out, singles, busy. It's going good with you guys, isn't it? Busy. You're a busy man as well. Always. Dealing with all these musicians and bands every day, yeah. It's heaven for me. Really? Yeah. Paradise. I believe you. Yeah. What's the song you're going to play now? Okay, this is an important song. This is a song that stood the test of time. It's for all generations and all people around the world. Bob Dylan wrote this one. Everybody knows it. It's called Blowing in the Wind. Oh, the album title, of course. That's it, the album title. And when Mr. Dylan wrote this, there was problems in the world, and I'm sure he thought they would have been solved by now, but they're as bad as ever. So we'll dedicate this to Shane, who's having problems in California. What a story, isn't it? And it's we hope all things are good back there. Here's Blowing in the Wind. Live in Noorderwind, the Kilkennys! 1, 2, 3, 4. How many roads must a man walk down before you call him a man? And how many seas must the white dove sail before she sleeps in the sand? And how many times must the cannonball fly before they are forever
respond. Sing it with me now. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. How many years can a mountain exist before it is washed to the sea? And how many years can some people exist before they're allowed to be free? And how many times can a man turn his head and pretend that he just doesn't see? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Come on, Friedel, let's sing it. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. How many times can a man look up before he sees the sky? And how many ears must one man have before he can hear people cry? And how many days will it take till he knows that too many people have died? Let's sing it now. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Sing it, Shane, let's go. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. We're gonna sing it one more time now. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Speciaal voor Shane Alexander, die ik nog even wat bijzong aan het eind. Blowing in the Wind is de albumtitel. Album is out en The Dutchman is ook nog een single die uit is van The Kilkennys. En ik zie me even vertellen, jong dus in Roden, morgen windschoten de Ljouwert, snijden ik hem voor jou roeren in Neushoorn. En dan dubbelcassette natuurlijk met Scrum Snits, die is pub. En dan Zwolle, Drachten, Nes, Ulf, Den Helder, Heren, Lelystad, Neveral, Snits nog een keer weer. Den Oever, Hogeveen, Vlissingen. Almere, Koevoorn. It's gonna be a long tour, guys. Thank you very much. Kilkennys, live in Annecy! Graag Alex! Als het ook klaar is bij het werk. Als de beer van de opvang helst. Als het tijd is om eten te zieren. Dan is er Wijstra op wij, maar Harm Wijstra. En ik praat hierbij, hoe de nijs van de dij. Bert het verst, je in het verkeer. En ik draai vanzelf de beste muziek. De best ik maar best en was doe ik maar dost. Assen van Fjouwer Monson. Fjouwer Monson. Wijstra op wij. Het zijn de 1, 2, 3 weken bij Renault. 1. Ontvang voordeel tot wel €3000. 2. Of private lease vanaf €169 per maand. 3. Of lease een Clio Limited zakelijk vanaf €299 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Jumbo is wederom verkozen door tv-programma Kassa tot goedkoopste supermarkt. Jumbo? Koop nooit bij de Jumbo. Dat is jammer.
Want bij Jumbo hebben we altijd lage prijzen voor producten die je dagelijks gebruikt. Ook hebben we de laagste prijsgarantie en ieder seizoen de beste aanbiedingen. Zoals kiezenmix fruit met appels, peren, frambozen en witte druiven. 3 voor $4,50. Dat is het voordeel van Jumbo. Bij Mitsubishi zit SUV in ons DNA. Altijd klaar voor avontuur. Robuust, rijk uitgerust en betrouwbaar. We hebben altijd een SUV die bij je past. Met 5 jaar garantie en nu tot wel €3.000 voordeel. Ga voor een persoonlijk overstapvoorstel naar mitsubishimotors.nl. Mitsubishi Motors. Beleef een heerlijke tijd bij Preston Palace. Het gastvrije all-inclusive hotel- en uitgaanscentrum in Twente. Compleet verzorgd met goede service en kwaliteit. All in is echt all in. Bekijk alle aanbiedingen op prestonpalace.nl. Het is Singles Day weekend bij BCC. Verwen jezelf en shop tot en met zondag heel veel producten met kortingen tot wel 30%. Kom snel naar de winkel of shop op bcc.nl. Dat is zeker BCC. Optrekken en afremmen met 1 pedaal, semi-autonoom rijden met ProPilot, automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de nieuwe 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €50 bijtelling per maand. Bestel hem nu, rij er dit jaar nog mee en geniet van een gratis laadpas ter waarde van €1.000. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan, innovation that excites. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Jan van der Putten met het NOS-journaal. Voor het eerst sinds de invoering van de euthanasiewet in 2002... wordt een arts vervolgd omdat ze onzorgvuldig zou hebben gehandeld. De specialist ouderengeneeskunde was al berispt vanwege de levensbeëindiging van een 74-jarige vrouw met dementie. Volgens het OM had de arts de euthanasie vanwege een onduidelijke wilsverklaring niet mogen uitvoeren. In de verklaring stond dat de vrouw euthanasie wilde als ze in een verpleeghuis belandde, maar ook dat haar dat dan nog eens gevraagd moest worden of ze dood wilde. De arts deed dat niet, omdat de vrouw daarvoor al te dement zou zijn geweest. President Trump komt mogelijk naar Nederland, zegt de Amerikaanse ambassadeur in Nederland Piet Hoekstra. De Amerikaanse president komt dan om een historische vlag op te halen. De vlag uit 1944 werd gevoerd op D-Day, de dag dat de geallieerden het offensief begonnen om West-Europa te bevrijden van Nazi-Duitsland. Omdat D-Day volgend jaar precies 75 jaar geleden is, wil de Nederlandse eigenaar van de vlag hem schenken aan een Amerikaans museum. Op voorwaarde dat de Amerikaanse president het historische object persoonlijk komt ophalen. Of Trump ook echt naar Nederland komt om de vlag zelf in ontvangst te nemen, hangt af van zijn agenda. Het oude dossier van Jos B., de man die vastzit in de zaak Nicky Verstappen, is terecht. In het dossier zit informatie over een oude zedenzaak uit 1985 en een eerder incident. De zaak werd destijds geseponeerd en er werd altijd gedacht dat het dossier was vernietigd. Het is nu teruggevonden in het archief in Zwolle. In hoeverre de oude zaak rond Jos B. van belang is voor de zaak rond de dood van Nicky Verstappen is niet bekend. De politie gaat maandag graven in het Drentse dorp Koekangen. Dat gebeurt in de zaak van de verdwijning van Willeke Dost. Willeke van 15 verdween in 1992 spoorloos. De afgelopen tijd kwam de zaak opnieuw onder de aandacht door een burgerinitiatief van 2 mannen uit Drenthe. Het weer, hoge bewolking, ook wat zon. Het is 12 of 13 graden. Morgen bewolkt en regenachtig. Dit was het NOS Journaal. Dadelijk weer Noorderwien live, maar eerst kwart Friesk Nijs. Want de rechtbank in Leeuwarden had uitspraak die in de zaak zijn de ASAN-blokkeerders. Dan wist het, die zwagen dan hebben ze het hier ministerie voor dat instanders van Zwarte Piet die net demonstreerden kon in Dokkum. Auke Zelderust is bij de rechtbank. Auke, wat voor straffen is de rechtbank kaam? Nou, mijn taakstraffen. We zien je nou boeten. Het is hier heel druk met passen en vertochten komen nou echt naar boeten. Ik hou er even een microfoon erbij. Dit is een van de vertochten die je van. Werkstraf doen. Dan maken we met z'n allen Friesland mooi door berm schoon te maken, toch? Ben je schrokken van de straf? Nee, die stier al, hè. De straf stier al, dus. En wat heeft dan ook kregen? 120 uur. Wat vies van het hele proces nou het oorroen is? En morgen door de poppenkast, hè, maar dat is heel Nederland moet vinden, zeg maar. En dat het al is aan maat hierom, dat gaat er maar naar door. Nou zei er ook terecht van ja, dit weer een duidelijke gearwerking met z'n allen. Je hebt met z'n allen een supplement. Hoe zocht je dat zien hoor?
Nou, dat weer net zo, maar... Zijn mensen vieren dat heel Friesland op het been weer, net alleen nog wie. Wie bent toevallig aanhouden, maar... Als toen goed Nike is, ik denk wel 400 man op... Dus dat weer helemaal niks georganiseerd wat ik maar... Maar de rechter wie wel heel duidelijk in van ja, grondrecht om te demonstreren dat hij hem blokkeert. Ja, dan moet hij weten. Even een andere vraag. Hoe is het nu met Jenny? Dat is een van de vertochten. Ik zie nog even waarom. Ik krijg nou mijn kladbakje weer waarom. Het is hier een chaos. Even waarom naar de straffen die het jong binnen voor de mensen die op de Azon wie Jenny Douwes voelt natuurlijk op. Zij is veroordeeld voor opruiing. Een straf van 240 uur, een werkstraf. Maar een voorwaardelijke celstraf van een mannen. 240 uur, dat is de maximale werkstraf. Er waren nog 2 oren die kregen 200, nog 3 kregen 180. En de rest, zeg maar zeggen, die kregen 120 uur werkstraf. Dus de rechter wie heel duidelijk in de uitspraak, dit ken gewoon net. Het is gevaarlijk west op de Azon. Dit mij in het wan. En nou komt, dan wordt het song Sinterklaas die hier. Die zit hier al de hele dag. Maar die maakt ook weer van de politie weer van het terrein al. We laten het even mij luisteren van wat hier gebeurt. Maar Sinterklaas mij net... Ben je zelf trots op dat je Sinterklaas buiten het hek zet? Ben je daar nou trots op dat je Sinterklaas buiten het hek zet? Wat nou? Wat gebeurt? Ik word buiten het hek gezet. Alle mensen mogen hier komen, die mogen hun helden stimuleren. Maar als Sinterklaas zijn, is dat verboden. Als Sinterklaas zijn, is het verboden om bij de helden in de buurt te zijn. Dan word je verwijderd. Je zei van de morgen, ik krijg nog vrijspraak, maar dat is net worden. Nee, maar ze vergissen zich volgens mij ernstig. Het is zo slecht met Nederland, zo slecht is het inmiddels met Nederland, dat dit nu gebeurd is. Verschrikkelijk, het is absoluut verschrikkelijk. Een Sint op klompen die het lelijk is? Een Sint op klompen die zich aanpast aan de cultuur, dat zouden meer mensen in Nederland moeten doen. Je bent een lelijk. Ik ben echt kwaad, ja, ik ben echt kwaad. Ik ben een boze Sint. Er zullen een boel mensen geen cadeautjes krijgen dit jaar. Het is natuurlijk wel zo, de rechter zei, ja, dit mij gewoon net, punt. Je mij dat net zin horen. Zwarte Piet of net. Nee, maar dan zijn er wel meer dingen. Dan denk ik dat er veel belangrijkere dingen zijn dan dit. Dat we de reactie nog even van Sinterklaas, die het leuk is. En die toch van de politie van het terrein allemaal hier bij de rechtbank. Je staan er nog meer mensen, de bekende vlaggen van Grutsk. Wat je nu ophangt bij de rechtbank. Het is wat chaotisch, maar in elk geval is duidelijk de rechtbank het werkstraffen aan alle 34 mensen die vertocht werden van een blokkade en Jenny Douwes voor opruiing. Ook zelfde rust bij de rechtbank in Ljouwert. Meer over de uitspraken in de Azon-blokkeerders is te vinden op uw app en website. Jij wilt toch ook studeren in de leukste studentenstad van Nederland? Bezoek daarom de open dag van de Hanze Hogeschool Groningen. Zaterdag van 10 tot 4. Ontdek welke studie bij jou past. Meld je aan op hanze.nl/opendag. Hanze Hogeschool Groningen. Tot zaterdag. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar RP Keukens en Sanitair in Dokkum. Zaterdag, open dag, Hanze Hogeschool Groningen. Meld je aan op hanze.nl/opendag. Lekker hè, dat geluid van een draaiende cirkelzaag. En het mooie is dat je er zelf nu ook een kunt kopen. Want op Super Zaterdag verlaagt Formido alle prijzen. Kom morgen naar Formido en sla je slag met 20% korting op bijna alles. Kijk op formido.nl voor de voorwaarden. Formido, leuk om je verder te helpen. De Mandenmakers Marathon met 25% korting op al onze keukens. En u maakt iedere dag kans op een gratis keuken. En we zijn elke dag open tot 10 uur, dus kom snel langs. U heeft nog 2 dagen. Mandenmakers, het huis van keukens. Weekactie bij Aldi. Bijvoorbeeld een actiepak Goudse kaas. Jong of jong belegen, ruim 700 gram, nu €3,99. Wie wil dat nou niet? Koop je! En nieuw in ons assortiment Moreno koffiecaps. Geschikt voor Nescafé Dolce Gusto koffiesystemen. Probeer nu 16 caps voor €1,99. Dat wil toch iedereen? Wauw! Altijd voordeel voor iedereen. Weekactie bij Aldi. Tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi.
Was nou maar naar Specsavers gegaan, want de tweede bril is totaal gratis. U kunt hem zelf houden of weggeven aan een ander. Ook voor deze actie kunt u uw brillenvergoeding gebruiken. Altijd voordeel, ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. Kom snel naar Specsavers, want deze actie eindigt 18 november. En dit weekend ook vers runder gehakt. 1 kilo voor maar €4,50. Altijd voordeel, voor iedereen. Natuurlijk, Aldi. Kleed jij het deze winter kakelbont aan in huis? Nu, 15% IKEA Family Korting op alle vloerkleden, tapijten en voor thuis. De actie loopt tot en met 12 november. Kom naar de winkel of koop het op ikea.nl. Omroep Friesland. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede partel van het muzikale dwarsplein van Friesland. Zullen we kijken de Kilkennis en Shane Alexander, maar we beginnen terug hier met geweldig mooie muziek. Fantastische artiesten hier in de studio. Straks in dit uur Bert is in ieder geval. We hebben Rachel Croft in verband met een prachtig festival in de Koepeltjerke in Ljouwert. Hier waren alles oer. En een van de deelnemers daarvan, maar die had nog volle breder en grutter verhaal. Met albums, singles, Paradiso, festivals. Is Daan van Beieren, oftewel Tols. En die had een hele band met hem. Daan, welkom. Welkom hier in Noorderwien Live. Het is alweer een tijdje geleden dat je hier voor de eerste keer achter die vleugels zat, hè? Ja, 3,5 jaar geleden volgens mij. Serieus? Volgens mij. Zo snel al? Ja. Getting fucking old, man. Ja, echt. Ja. Wat is er een hoop gebeurd in de tussentijd? Ja, vooral toen was het Engels dat ik zong. Ja. En nu is het Nederlands. Dat is misschien wel de grootste verandering. Ja. En inderdaad een hele band. En het is ook voor het eerst dat we dit echt met z'n allen live gaan spelen. Dat gaan we straks natuurlijk ook met de release doen, maar dit is de eerste keer. Spannend. Ja. Ik heb de soundcheck gehoord, het klinkt fantastisch. Stel even je band voor. We hebben hier Murel op cello. We hebben Esther de Jong eigenlijk op vocaal en... Van alles wat ensemble. Ja. Nigel op gitaar en bas. Ja. En met z'n vieren. Is dit een vaste samenstelling? Dit is wel de samenstelling die ik ook met de release wil gaan doen. Ik doe soms ook wat solo dingen, want dat is altijd, soms is dat beter voor de... Nou ja, dan ben ik een beetje singer-songwriter voor. Precies, maar dit is wel een beetje het geluid wat ik wil gaan presenteren. Ook omdat het album ook wel wat voller is opgenomen. Was het een logische stap voor jou om van het Engels naar het Nederlands te gaan? Dat was een vrij groot proces. In 2016 was het eigenlijk alweer dat ik in de Grote Prijs van Nederland zat. En ook met popronde meedeed. En toen begon ik wat meer na te denken over wat ik wou. En wat wil je met leven en zo? Mensen stelden mij wel eens... Op een gegeven moment kwam gewoon de vraag, waarom niet gewoon Nederlands? En toen... Eerst had ik zoiets van, ik doe echt geen Nederlands. Maar toen begon het toch na te denken over misschien toch wel. En toen ben ik wat gaan schrijven. En toen beviel dat zo goed dat ik dacht van, dit is het. En soms valt een kwartje gewoon. Ja, precies. Dat was zo'n moment. Dan staan we in de studio. Je krijgt hem terug, want ik geloof dat er nog maar 1 exemplaar van jou is. Maar dan sta je zomaar in de studio met een nieuw album. Er gaat heel veel omheen gebeuren. Maar jullie zijn hier nog tot 4 uur, dus daar gaan we uitgebreid over praten. Ik vind het mooie nummers die je maakt. En jullie gaan er eentje verspelen nu al. Welke? Kijk mij gaan. Okay. Live in Noorderwien, Tols.
voelt als dagenlang. En alles blijft vervagen, man. We blijven hier tot zonsopgang. We stellen elkaar vragen over hoe lekker we staan te gaan. En iedereen hier smult ervan. Ik ben hier veel te lang. Raak mij aan. Rustig aan. Raak mij aan. Kijk mij gaan. Kijk mij gaan. Kijk mij gaan. Het water vloeit hier rijkelijk. We dansen eromheen. We kunnen zo wel dagen door. Ja, dat hebben we gemeen. We stellen elkaar vragen over hoe lekker we staan te gaan. Op schaal van 1 tot 10. En iedereen hier smult ervan. Ik ben hier veel te lang. Raak mij
Absoluut. Piekenvel. Sjouwgenada, Friesland Pop. Wauw. Ja, supermooi. Supermooi, ja. Heel blij met natuurlijk, want dit staat vanavond... Op Jim feestje. Nou ja, dat is niet alleen ons feest. Lees het even uit. Nee, ja, het was zo, Douwe Dijkstra, die zich hier ook ophoudt en zich lekker verstopt voor iedereen. Die is met Rachel op tour natuurlijk, langs allerlei plakken. En nou, toen zei hij van, ja, we met Friesland Pop ook meedoen, Koepelkerk en zo. En toen dacht ik van, ja, dan kunnen we ook wel wat meer doen. Ja. En er binnen zoveel goede singer-songwriters, ook hier, zeg maar, de laatste tijd. Dat het eigenlijk ook wel tijd was om er eens wat meer mee te doen dan alleen maar een contest of alleen maar dit of dat. Dus zo'n festival is een mooie aanvulling erop, dachten wij. Ja, en een geweldig mooie locatie. Het ziet er fantastisch uit. Hoe het klinkt, daar ben ik wel heel erg benieuwd naar. Oh, er hadden een hele grote naam bestaan de laatste tijd. Ja, nou ja. Maar, ze ben wat wend. Ja, ze ben wat wend. Maar uiteindelijk gaat het om dat het geluid goed is. En nou ja, dat zien we zien. Ik hoor die toch nog even vast. Hoe zien we het meest voort? Want je moest opbouwen, begreep ik? Ja, nou ja, en eerst een hapje eten ook even. Dus, goed zo. Nou, maar ik hoor die toch even vast. Je leidt al je wast. Kan ik die vertellen? Ja. Want ik wil eerst even naar Rachel en dan naar de breakbest als eerst doen de beurt. Zullen we dat Ja, doen we. Oké, want Rachel Croft, dames en heren, zit hier al een tijdje in de studio. Geweldig, fantastische singer-songwriter. I like your style, beautiful voice. You're from York, isn't it, England? Yes, I am. Dank u wel for having me. Neer te danken. You're Frisian. No. Hey, you're an independent musician, but always on the road, or? This is my first non-UK tour. Oh, serious? I'm really excited to be Oh my God. Very honoured, yeah. Okay. So, but I can imagine that you play for a lot of years now? Yes, I've been a full-time musician for 4 years, and it's only just taken me until now to get an album and get things sorted and, you know, start touring and things. So I'm really glad to be here, and thank you to Dawe, who is Real Cool Management, for having me and creating the tour for me. So thank you. We're going to talk about your music, your album, everything later on in the show. But I want to ask you to play your first song. What's the title of it? Okay, it's called Rainier Day. Happy to have you on the show. Rachel Croft, ladies and gentlemen. Thank you. Hold on, my love. The darkness hasn't come to us quite yet. Dream of me when it does. Please forget all our regrets. Blow, wind, blow it away. The dust we've left to collect here all this time. No, I won't try to cry or even beg you to stay. You see, it's been a long time now since you were mine. And losing you won't seem to bother me so much. In fact, I hate the way I cry for no reason and such. The truth is, you and I, well, we just seem to lose our way. And I'll save these tears for a rainier day. A rainier day, a rainier day. I'll save these tears till rain clouds come my way. A rainier day, a rainier day. I'll save these tears till rain clouds come my way. Well, I can hear what you are thinking, and I can't help but agree. You see, I've wasted years and years to try and make you proud of me. But I wouldn't cut my hair for you or change my stupid clothes. I'd laugh when you were angry, and I'm friends with those you loathe.
bother me, you know. They probably see the best in you as I did long ago. And I'll tell you that I'm over you. There's not much left to say except I'll save some tears for rainier day. A rainier day, a rainier day. I'll save these tears till rain clouds come my way. Till I know you've looked away. Please excuse my attitude, for you know it's just a fault. Just like all these things that I do that you were always trying to hold. Tonight you'll dream of silhouettes and shining moonbeams, I sit and cling at life's ripping seams. A rainy day, a rainy day. I'll save these tears till rain clouds come my way. A rainy day, a rainy day. I'll save these tears till I know you've gone to stay. To stay. I'll save these tears for rainier day. Thank you. Wauw, Rachel Croft, dames en heren, wat een muzikaal fantastisch oeren dit. Maar straks ik Tols en Bertus hier nog. Maar eerst het Nice. En daarna hebben we nog weer live. Kun je een cv-ketel wel vervangen door een warmtepomp? Uw cv-ketel vervangen of naar gasloos met een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord en adviseert graag over dé oplossing voor uw woonsituatie. Maak een afspraak met uw Vaillant-vakman of kijk op vaillantwoord.nl. Vaillant. Mijn huis, mijn comfort. Het zijn de 1, 2, 3 weken bij Renault. 1. Ontvang voordeel tot wel €3000. 2. Of private lease vanaf €169 per maand. 3. Of lease een Clio Limited zakelijk vanaf €299 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Nieuwe cv-ketel of toch een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord op vaillantwoord.nl. Heeft u moeite met traplopen? Komt u steeds slechter boven? Een traplift van ThyssenKrupp is dé oplossing. Ga naar mijntraplift.nl. Aldi en Abakkers zijn partner van het Nationaal Schoolontbijt en zetten voor duizenden kinderen lekker brood op tafel. Daarom nu in de weekactie bijvoorbeeld fijn volkorenbrood voor 79 cent. En volkorenbolletjes, 8 stuks, ook maar voor 79 cent. Dat wil toch iedereen? Yummy! Lekker! Een lekker ontbijt voor iedereen. Weekactie bij Aldi. Tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Een traplift van ThyssenKrupp. Bel gratis 0800 5003. Wereldwijd gaan 9 van de 10 kinderen met een handicap niet naar school. Het Lilianenfonds zorgt ervoor dat zij wel naar school gaan. Ga naar lilianenfonds.nl en kijk wat u kunt doen. Kijk, bij de verkiezing International Fan of the Year 2009 kreeg de Mercedes Sprinter 92 punten. Een astronomisch hoog aantal. De nieuwe Opel Combo kreeg 127 punten en werd eerste. De nieuwe Opel Combo. De feiten spreken voor zich. Check alle feiten op opel.nl. Voor €3 per maand helpt u een kind met een handicap naar school. Ga naar lilianenfonds.nl. Nieuwe combo, nieuwe actie. De bestelwagen besteldagen bij Opel. Bestel nu je nieuwe combo, Vivaro of Movano en krijg gratis upgrades tot €5.500. De Frieske Opel dealers, Engelsma en Winia, Citon of Dynam, staan voor jou klaar.
Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Als is dus terug met Noordwien mee optreden zonder on van Rachel Croft. Fantastisch. Tol zullen nog optreden. En ik Bertus met Nederlandstalige muziek. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Hans Koster. Eigen richting moet niet worden getolereerd. Dat zei de rechter van de media bij de uitspraken van de ASA-blokkeerders. Die zwagen de novembervliegen hiervoor dat anti-Zwarte Piet-demonstranten net in Dokkum komen koenen. Verslagjouwer Auke Seldrus door de straffen die tot de rechter takken binnen. Jenny Douwes volgt natuurlijk op. Zij is veroordeeld voor opruiing. Een straf van 240 uur, een werkstraf. Maar een voorwaardelijke celstraf van een mannen. 240 uur, dat is de maximale werkstraf. Er waren nog 2 oren die kregen 200, nog 3 kregen 180. En de meesten, de rest, zeg maar zeggen, die kregen 120 uur werkstraf. Het aantal recreanten dat op het water verbloot neemt stadig gewoon af, maar de recreanten die er komen blijven er wel langer. Uit een onderzoek dat blijkt dat het aantal bezitters van 110.000 in 2009 waaromroen is naar haast 84.000 in 2017. Maar uit de uitbreiding van het aantal leesplakken in de havens op de Wateilanden blijven recreanten langer lezen. Het aantal overnachtingsgier van 27.000 naar 90.000. Ziekenhuis MCL in Ljouwert staat op de 22e plek bij de topklinische ziekenhuizen van het land. Dat zou het Algemeen Dagblad in zijn jaarlijkse top 100. De lijst zit hier opdeeld in topklinische centra en streekziekenhuizen. Bij een topklinisch ziekenhuis binnen er complexe operaties, en dat is in streekziekenhuizen net zo. Het MCL krijgt een 4,8. Het Jeroen Bosch ziekenhuis uit Den Bosch is de nummer 1 met zo'n heel. In de lijst met streekziekenhuizen staat Antonius in Snits op het 19e plek. Volgt door Nijsmelling in Drachten op het 20e. En het Jongenskans op het Jereveen staat op het zo'n 20e plek. Sven Kramer en Patrick Roest komen bij de 2 eerste vrouwbekerwedstrijden van het retreatseizoen uit op het onderdeel ploegenachtervolging. Ze binnen met Marcel Bosker onwees door de selectiecommissie van het Retreatersbond KNSB. Met de vrouwen binnen Irene Wust, Antoinette de Jong, Lotte van Beek en Joy Beun onweest voor de ploegenachtervolging. Kans op zinnen van de media, maar ik op bewolking. Het is een graad stolven bij een matige zuideerste wind. In de nacht al wat rein, gewoon eerst ik rein en later buien. Temperatuur bloot maar 13 graden heeg. Vol helpt de wind aan. Er komt een vrij krachtige wind te staan en die komt uit het zuiden. Bij Mitsubishi zit SUV in ons DNA. Altijd klaar voor avontuur. Robuust, rijk uitgerust en betrouwbaar. We hebben altijd een SUV die bij je past. Met 5 jaar garantie en nu tot wel €3000 voordeel. Ga voor een persoonlijk overstapvoorstel naar mitsubishimotors.nl. Mitsubishi Motors. Of je nu energie wilt opwekken of juist wilt verduurzamen, het is goed voor het milieu en je portemonnee. Win-win dus. Bij Engie noemen we dat een win-woon-situatie. En die is voor iedereen anders. De een heeft isolatie nodig en de ander zonnepanelen. Creëer jouw ideale win-woon-situatie op engieenergie.nl. Op Marktplaats vind je alles om je huis gezellig te maken. Handig als je toe bent aan verandering. Zoals Gerda. Die zag dat haar eettafel opeens een bijzettafel leek nu haar dochters alle 3 een vriendje hebben. Gelukkig vond ze nog voor het diner een nieuwe op Marktplaats. Die hebben ze samen opgehaald. Dus hoe je het ook gezellig wilt maken, ga ervoor. Het begint op Marktplaats. Ga ook voor 100% groene energie van Engie. En ontvang de nieuwe Nest Thermostat E. Of kies je eigen win-woonvoordeel op engieenergie.nl. Ja, ook de tandarts is blij. Met Kruidvat. Nu alle GAM en O7 mondverzorging 1 + 1 gratis. Voordelig stoken en spoelen doe je bij Kruidvat. Steeds verrassend, altijd voordelig. Was nou maar naar Specsavers gegaan, want de tweede bril is totaal gratis. U kunt hem zelf houden of weggeven aan een ander. Ook voor deze actie kunt u uw brillenvergoeding gebruiken. Altijd voordeel, ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. Kom snel naar Specsavers, want deze actie eindigt 18 november. Het zijn de 1, 2, 3 weken bij Renault. 1. Ontvang voordeel tot wel €3000. 2. Of private lease vanaf €169 per maand. 3. Of lease een Clio Limited zakelijk vanaf €299 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Omroep Friesland. Noorderwien live. Bij Willem de Vries. En
we gaan dus terug mee naar weer live het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar hebben we krijgt Sjouke Nautel even jaren hoor. Ja, eigenlijk een beetje een nij initiatief. En dat doe je hem net al in als Friesland Pop, maar met meerdere. In een koepeltjerken in Ljouwt Jong. Een heel programma. Wat is dit nogal wat op stapel, hè? Ja, we hebben aardig wat mensen eruit trokken, zeg maar. En dat is ook wel fijn, want we doen het met Friesland Pop natuurlijk al een paar jaar die Friese Singer-Songwriter Contest. En die komen altijd hele goede winnaars uit. Maar ja, daar wist Alex ook wel wat meer met. Een andere naaie ontwikkeling is dat de winnaar van die contest, als we net ook al horen bij de hip-hop, ook deurstroomt naar de halve finale van de Grote Prijs van Nederland. Dus dat is natuurlijk hartstikke mooi. Dat geldt ook voor de winnaar van de Kleine Prijs voor volgend jaar. Dus dat zijn hartstikke goede ontwikkelingen. Maar er is natuurlijk ook wel gewoon die singer-songwriters wat meer in het zonnetje zetten af en toe. Dus, en dit is een poging daartoe, zeg maar. Nou, het lesje is mooi in ieder geval. Nou ja, Tols, we hebben hier in de studio. Kom naar je album uit. Is een prachtig voorbeeld van hoe een talent zich op een hele leuke manier ontwikkelt. Hè? Ja, we hadden gisteren de presentatie van Safir van Hoefklips bij het Noordelijk Filmfestival. En Tols is uiteindelijk de eerste geweest die ooit zo'n clip maakt. Hè. Dus dat is al super mooi. En hopelijk kunnen we dat ook met meer van die singer-songwriters in de toekomst ook weer doen. Dus daar maken we ons in ieder geval een hart voor. Je doet nog meer, maar ik geloof dat ook nog wat stands stellen. Ja, we hebben wat stands staan van verschillende organisaties. Wij hebben een stand waar we de cd's van de singer-songwriters in Friesland op tafel gooien, zeg maar. En er zijn natuurlijk heel veel andere artiesten ook nog die vanavond op het podium komen. Vertel. En Sequence, Sido Martens natuurlijk, de good old superstar van het zingers. Hij is weer met een album bezig, voor mij 482. Ik heb diep respect van, maar hij is net te stuiteren. Niet te stuiteren, die man, dat is echt geweldig. En als het nou van die tussendoortjes binnen, maar het is ook wel allemaal van een supermooi niveau. Dus, daarnaast is Monet, de Martin Pals zien band is een groot woord, maar duo, zullen we maar zeggen. En Chris Egbers, ook alweer zo'n winnaar van een singer-songwriter contest een paar jaar geleden. En Sarah Seuterman, die dit jaar won het en die dus ook doorgaat naar de Grote Prijs van Nederland. En dan vergeet ik nog een paar. Even kijken. Esther Solo, natuurlijk ook niet te vergeten. Ja. En deze dame die zit. Dat was. En deze dames allemaal. En dat is super mooi. Mooi, goed. Jongens, doe maar staan. We moeten eerst wat eten en dan even opbouwen. Ja, nou die stand die moet ook staan. En dat is ook natuurlijk wel... nee, maar dat valt allemaal wat met. Maar ik ben wel heel benieuwd wat ze ook al zei. Van, hoe gaat het eruit zien en hoe gaat het klinken vanavond? Daar ben ik natuurlijk heel gespannen over. Koppeltjerken, Ljouwt, net stenen, maar erhinnen. Met een heel soort fantastische muzikanten, kijk je hem zeggen. En dat beweert aan Tols en Rachel Lekkerman. Leuk dat je er weer. Dank je voor je. Nou, bedankt. Tot de volgende keer. Sjouke Nautel, hij is van Friesland Pop. Ik geef naar Rachel Croft. Jong dus in de Koepelkerk. And you're going to play in Balk, isn't it? I am on Sunday afternoon. Metropole. Yeah. How long is the tour? Is it 2-3 gigs? So it's I arrived yesterday early morning, very, very early start. And now I'm going on Tuesday. So quite a short, sweet tour, but cramming a lot in. But the first time out of UK, why took it you so long? Because you're now for 4 or 5 years a serious musician? Well, I was waiting for the best. The opportunity. So I'm here now, and yeah, that's why. But did you try it before? No, I haven't. I've been sort of biding my time until it was, I don't know, and it just feels like right now. But if you play in the UK, what kind of venues are it? So I did the main stages of a few folk festivals last year, which Warwick and Bromyard and Beverley, which was nice. An honour. I was on the main stages of those as an emerging artist, so it was a real honour. And then I also support quite a lot of bigger musicians in the UK as well. And I go in Pocklington Arts Centre, and I'm supporting acts mainly at the moment, but let's build it. Yeah. It takes a long time, but you're playing very well. Are you always playing alone? At the moment, yes, but this first album that is out, and I have with me here in the Netherlands as an exclusive thing. I show it to the people. Yes, yeah, brilliant. So that first album was my first opportunity to bring together musicians that I really like and make a sound that's more full than just me and my guitar, because before that it has just been me and a guitar, but it's really nice to be creative and try something new and kind of build a sound that's true to me, really.
What a nice life to be busy all the time with your music. It gives a lot of stress too. I know. Happy to have you on the show. What's the song you're going to play now? So this next song is a single that is out already. It was released in November 2017, and it's called Only Dreams. Rachel Croft. Burning lungs can turn around. You call me out, but I can't make a sound. You run so fast, think I might fly. Would you forgive me if I tried? 'Cause we are only dreams left by the night. Don't wake me now, I'm so I'm free falling with you. I'm free falling with you. And who are you to tell me, you know, if I am really worthy? Oh, and somewhere deep inside you remembers what I told you. That we are only dreams left by the night. Don't wake me now, I'm so alive. I'm free falling with you. I'm free falling with you. Falling with you. 'Cause we are only dreams left by the night. Don't wake me now, I'm so alive.
falling with you. Thank you. Wow, Piekenvel, goosebumps. Thank you. New album is out. I Was Awake. And if you look inside the album, there's a special story about your own drawings, isn't it? These are my drawings, and because I love illustrating, and I wanted to make it I don't know, a complete collection of my creativity, I suppose. So I designed all this myself, and then I did all these drawings and things. And the cool thing is the CD. Oh, you can put it on the... Put it on, because I lost a bit of the design. And so I wanted to be able to get it. As a missing link. So yeah, it's missing link. So yeah, this is my absolute baby. I'm so pleased. Was it your first? Yes, my first baby. But I mean, I've done cover albums before, but never really a fully produced. You know, this is, you know, and I co-produced it as well and everything. So it's very much mine. Totally yours. Yes, that's right. Hours Awake. Prachtig album, dames en heren. Hele mooie vestjes erop. Foto aan de voorkant, maar hun eigen tekeningen dus aan de binnenkant. Very, very nice. You have one song to go? Yeah, sorry. I do. I was going to say that I actually finished them in time for the Netherlands tour. That's serious. The point. Yes. Yeah, so, and you guys are the first people to have access to. What an honor. Yeah. Wow. Well, officially though, it's out on the 8th of February, which I didn't mention, but it is. So you can hear it on Spotify then, but before then, you can buy them if you come and see me. Oh, wow. Okay, it's too much. Please give us one more song. Oh, absolutely. So this last one is the very last song on the album, number 11, Can't Replace Your Perfect. And I was listening to a lot more Joss Stone and soul music, so that's where that one came from. So yeah, thank Rachel Kraft. Thank you. Dank u wel. Help me out here, I'm drowning. I tried to sail away in a paper boat. Well, I might have made it, but your storms capsized me. And no heart of mine would ever float. You slipped like water right through my hands. 'Cause you don't want no one to save you. And all those letters to yourself were broken plans. You wouldn't listen, they were thrown in the fire. And I can't replace your perfect. But can't you take me as I am? You're perfect, baby, but I will try the best I can. Ooh, no. You slip like water through my hands. Though I tried my best to save you. And all those letters to yourself, they were broken plans. You know. They may bear
try the best I can. I'll try, I'll try, I'll try, I'll try. I'll try, I'll try, I'll try, I'll try, I'll try. No. Try, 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 try. I'll try, I'll try, I'll try, I'll try, I'll try. And I can't replace your perfect. But can't you take me as I am? No, I can't replace your perfect, baby. But I will try the best I can. I'll try, I'll try, I'll try, I'll try. I'll try, I'll try, I'll try, I'll try, I'll try. I'll try, I'll try, I'll try. I'll try, I'll try. Wow, again, you're having so nice voice, beautiful songs, and the album, it's really an honor that you bring it to us. En officieel, dames en heren, in februari, ze had hem nou mijn naam Hours Awake. Rachel Croft, jong dus in de Koepeltjerk en Nijtraaien komt direct nog goed te spreken. Maar dan kom ik stands en voor die standleden, dus wil ik nog even mee praten. And you will be back in April, I heard. Yes, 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 yes. I'm excited. Welcome to the show here. Yeah, thank you so much for having me. Dank u wel. Dank u wel. Dank u wel. Ja, mooi. Applaus. Straks praten we alleen maar met Bert, de studio kleren, Nederlandstalige muziek. Bert, is alles goed? Ja, best, heel best. Hoe heet het nummer? Was het wel eerst? Eén moet uit de laatste zijn, splinternieuw. We praten met Trijfleven. Bert is live in Arnhem! Café. Wie er zin heeft, gaat met ons mee. Zo'n avondje duurt tot een uurtje of twee. Tot een uur of twee. We raken in flink, ja, we gaan uit de bol. En we mensen alle veel. We raken in flink, ja, we gaan uit de bol. Lekker uit de bol. En we kijken daar niet op een rondje. Nee, niemand die daarover zeurt. Maar eentje die vindt het wel goed zo. Maar komt aan de beurt. We zingen. Eén moet er de laatste zijn. Die is van de kastelein. Eerder gaan wij niet naar huis. Hij telt onze centen thuis. Eén moet er de laatste zijn. Die is van de kastelein. Gooi ons glas nog één keer vol. Want van ons heeft hij de meeste lol. Als er wordt getoost. Met z'n allen zeggen we proost. We raken in flink, ja, we gaan uit de bol. En hebben veel plezier. En we kijken daar niet op een rondje. Nee, niemand die daarover zeurt. Maar eentje die vindt het wel goed zo. Maar komt aan de beurt. We zingen. Eén moet er de laatste zijn. Die is van de kastelein. Eerder gaan wij niet naar huis. Hij telt onze centen thuis. Eén moet er de laatste zijn. Die is van de
heeft hij de meeste lol. Ja, la, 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 la. Dankjewel. Bertus, live in Noordwijk, straks nog een nummer en praat ik nog hele piep vol mee. Maar eerst het Nijs. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Nature Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Je mag al wat stadiger rieden, hè? Er wordt aan het dik werken. Ja, ik zeg het. Dat is die snelheid ontpast. Maaien veilig bij het werk onder dik. Sjog op samenwegwerken.nl. Aldi en Abakkers zijn partner van het Nationaal Schoolontbijt en zetten voor duizenden kinderen lekker brood op tafel. Daarom nu in de weekactie bijvoorbeeld fijn volkorenbrood voor 79 cent. En volkorenbolletjes, 8 stuks, ook maar voor 79 cent. Dat wil toch iedereen? Yummy, lekker. Een lekker ontbijt voor iedereen. Weekactie bij Aldi.
gratis. U kunt hem zelf houden of weggeven aan een ander. Ook voor deze actie kunt u uw brillenvergoeding gebruiken. Altijd voordeel, ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. Kom snel naar Specsavers, want deze actie eindigt 18 november. Ga ook voor 100% groene energie van Engie. En ontvang de nieuwe Nest Thermostat E. Of kies je eigen windwoonvoordeel op engieenergie.nl. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Nature Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Het is weer vreemde maar het weekend vader door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur van Noorderwind live met een heel soort muzikale gasten hier. We hebben hem super kijken van het Nice Leven Betters. Wat een beetje net samen, maar er komt altijd wel leuk singlewerk voor u, maar dat was een speciaal feestje. Ja, ik zong het zien hier deze week. Gefeliciteerd. Dankjewel. Wist het precies op de dag dus? Ja, nou, ik ben, dat weet ik niet precies bij maar ik ga zo'n november 2008 mijn eerste CD-presentatie gewoon. Jeetje. Dit is gewoon de tweede eigenlijk, dat zie je niet later. Ja. Hoe spannend wie het doet iets? Nou, volle spanner, toen maak ik het plaatje en toen wie het ik nou een beetje oors vind ik. En toen denk ik wel in de muziek wat crisis was. En nou, het is gewoon een gekkenboel. Dus, ja, absoluut. Is het ooit verwachten dat deze kant op gaat hoor? Nou, als je het wil, dan lukt dat denk ik wel. En al ben je misschien net de beste zanger, maar je bent misschien wel een heel goede entertainer op een podium. En daarom, en agenda ligt ik net zeker niet, maar wie had het hartstikke droog en het peelt heel hartstikke mooi droog. Dat feestje toen, hoe had dat vierd? Nou, toen ik mijn collega artiesten werd ik toen wat met hier, zeg maar, werk ik toen een beetje inrollen. Maar nou, ik kan die zo net vertellen, maar ik had een poster leggen in de Nation. Maar het is nou het zie je niet verder. Ik had nou gewoon echt met artiesten, er komen meer dan 20 gastartiesten, liet ze heel, dan neem ze al maar. Ja, neem maar één per op. Ja, nou, hele dus. Er is net één die het weet verder wat er komt. Ik ga een poster maken zonder mijn artiesten erop wat er komt. Dus ja, en we gaan niet. En Betters natuurlijk, liet ze heel en Betters. Nou, zei je. En nog 18 anderen. Ja, zei je het ongeveer. Ja. Maar op zijn hier een beetje een soort surprise, Jonne. Ja, ik vind het, dat bedoel ik net eigenlijk wie, maar oors komen ze misschien voor een artiest. Snap je wat ik bedoel? En nu komt het echt voor het zweetje. Voor het zweetje, voor de jongen. Als je de muziek mooi vindt en dan komen zoveel gasten op erin. Dus dan is het misschien ook een keer leuk om een keer, ik denk, we zetten gewoon geen naam op een poster, een keer grappig hebben. Dat vind ik leuk, ja. Nou, dan zitten we net als toekomst. Een hele geintje, dat is helemaal net zo zeker hier. Zeg maar, hey, plaatwerk? Ja, nee, een single die krijg die is, had ik gisteren pas binnengekregen, dus ik moest even heel vast, hè? Heel wat installeren. En de singles komen hier binnen en morgen samen met een prachtige jongen van Instagram. Hoe heet die single? Eén moet uit laat. Ja, want ik wie hem de titel kwijt. Die is nog officieel uit of zei van ik ga de cd'tjes thuis en ik met al je nou. Nou, het grudde werk maakt al je nou, maar we maken morgen clip en dus eigenlijk rennen we een beetje voor op het ding, maar niks mis mee. Nee, toch, we moesten 10 november een single aan. Nou, dat is leuk. Hoe laat begint het? Het begint 9 uur. 9 uur begint het programma. Jij en door, je hebt hem tot een uurtje overhouden. Oké. Sluit zelf ook aan. Ja, wees. Bleek je. Ondertussen net al te volle drinken. Ga, maar een feest, jongen. Nou, je kent dus naar hem daar en de Kolk, hè? Kolk zegt. Daar zit het precies. Kolk zegt er Veen. Ja, stritten. De Kolk 23 in Holle. Ja. Maar het is wel de kaart nog heel hard. We hadden, ik kennen 800 man in. Ik denk dat er nog een 400, 600, ik denk wel 600 al voort binnen. Dus dat wordt heel best. Nou, noem ik het. Wie doen in mijn vorige singeltje? Ik pluk de sterren uit de lucht. Betters live in Noorderwind. De wereld om me heen is zo veranderd. Vanaf de dag dat ik jou daar ineens zag staan. Alles heel diep in mijn hart voelt nu zo anders. Ik weet niet goed hoe dit verder nu zal gaan. Want om je heen bouw jij gewoon je eigen muurtje.
Omdat je bang bent dat de liefde van je wint. Maar op een dag dan zullen alle stenen breken. Maar niet je hart, omdat je liefde vindt. Ik pluk voor jou, de sterren uit de lucht en dans op wolken van geluk. Elke nacht droom ik alleen van jou. Vraag een glimlach van jou terug. Ik wil van jou een beetje meer. En het hoeft niet eens zoveel te zijn. Want met jouw lach geef jij me elke keer maar weer mij de mooiste zonneschijn. Ik zoek de woorden die ik jou zo graag wil zeggen. En waar ik jou ook mee kan raken, heel misschien. Het is zo moeilijk om het jou ook uit te leggen. Op een dag zal jij het zelf ook anders zien. Want je verstoppen, omdat jij je wil beschermen. Tegen de tranen die de liefde soms ook brengt. Het gevoel gaat op een dag eens van je winnen. En zeker als je weet wat ik je breng. En ik pluk voor jou, de sterren uit de lucht. En dans op wolken van geluk. Elke nacht droom ik alleen van jou. Vraag een glimlach van jou terug. Ik wil van jou een beetje meer. En het hoeft niet eens zoveel te zijn. Want met jouw lach geef jij me elke keer maar weer mij de mooiste zonneschijn. Ik pluk voor jou, de sterren uit de lucht. En dans op wolken van geluk. Elke nacht droom ik alleen van jou. Vraag een glimlach van jou terug. Ik wil van jou een beetje meer. En het hoeft niet eens zoveel te zijn. Want met jouw lach geef jij me elke keer maar weer mij de mooiste zonneschijn. Mij de mooiste zonneschijn. Dankjewel. Morgen viert hij zijn feestje, Tjeni Verlien, Branger, met zijn zangcarrière. En morgen in ieder geval met al die special guests, 20 in totaal hast. Kolk zegt dus, de Kolk, zuster Bertus, mij de nieuwe single uit, Zwitter per kop. Ja, jong met die erbij, vriend. Ja, ik ga horen doen. Ja, hè? Ja. Mama, hey, succes man. Kom goed, dankjewel. Tot de volgende keer, dankjewel, Bertus, jawel. Ik heb een dame die al heel lang zit te wachten. Waited for a long time today. Welcome to the show. Thank you for having me. It's your artist name is Cole Silva because your name is Nicole. Nicole, yeah. Sorry, I've got a really sore throat today. I'm gonna tell the people the plan was to do 3 songs, but your voice is not really. Yeah, as you can hear, it's very husky today. You hit the promotion for a promotion of a single, but how long is your career? Only 3.5 years. So wow, really young in music. Yeah, so yeah. How did it start? I started out in country music. I presented on a TV show on Sky TV in the UK called Keep It Country TV. There's a music channel over there, a bit like this. And they said, "Oh, can you sing?" I said, "Actually, I can hold a tune." And it sort of took off from there, really, and sort of it's expanded as we've gone along. So now I'm a bit country, a bit jazz, a bit soul, a bit blues, a bit of everything. Well, one big adventure, this, because you were used to presenting shows like this, and now you're part of it. I'm really nervous being this side of the camera.
It's much different. I know, it really is. Do you write your own songs? No, they're all written for me. Yeah, writing's not one of my strong points. I have here a single and Jingle My Bell. Jingle My Bell was not the other word. But it's early for Christmas. It's not. In the UK, it's not. Everything's... Serious? It's yeah? Yeah, as soon as we get back, we're doing Christmas promotion. Literally, as soon as we get back tomorrow. I'll hold for the next 6 weeks. And have a lot of Christmas shows? Yes, literally fully booked until the 23rd of December. Okay. Yeah. Wow. Non-stop. It's a serious career. Yeah, it is this year. and in Holland here for a couple of promos? We've been here since Tuesday. Okay. And we're going home, literally straight after the show, we're going home. So, yeah, see my little girl. I haven't seen my little girl all week, so... Oh, happy to have you on the show. Shall we do the song live? Yes, let's try. Okay, live in Noorderwind, Cole Silva! Reading emails and checking the list. No time left for my mistletoe kiss. Oh, Santa, come on and jingle my bells. Buried in iPods and MP3s, so deep that you forget about me. Hey there, Santa, come on and jingle my bells. Oh, there's his show off to the sleigh and take a moonlit ride. Go wherever the north winds blow and let the long drive. I can tell you I'm the kind of woman that don't mind the wait, but you know me too well. Oh, Santa, come on and jingle my bells. I need you, Santa, come on and jingle my bells. I'm waiting, big guy. Come on and jingle my bells. Why don't we hitch your off to the sleigh? Take a moonlit ride. Go wherever the north wind blow and let the long drive. And I can tell you I'm the kind of woman that don't mind the wait, but you know me too well. Oh, Santa, come on and jingle my bells. Sleigh boy, come on and jingle my bells. Ooh. Wow, it's the first Christmas song I hear, because in Holland it's a little bit later, but UK is in Christmas. Yes, we're full Christmas spirit already. Literally, I have... When we Monday, I have to do Christmas lights switch on every day until the 1st of December. Serious? Yeah. Wow. Non-stop. Your voice was okay? Yeah, it's okay. It's really, really sore though, so I was pushing it so hard then. I have a lot of respect for you to start a music career at a certain age, and 4 years ago, and be professional, come to Holland, do a song. Respect. So it's a chore. I've got to keep trying. I hope to see you again. Yeah, definitely. Love to come back. De single is het Jingle My Bells en haar naam is Cole Silva. Thank you. We draaien de plaat, geven even een soundcheck en mij Richard, de rapper hier, together met een gitarist. Maar eerst, Armin van Buren. I can't dance cause my feet won't let me.
And I can't love, cause my heart won't let go. I can't tell no one the way I really feel, cause I don't feel nothing no more. And I came here to remember what it's like to hold someone. And then I saw you dancing on your own, and you look like therapy, exactly what I need. You're where the darkness meets the light. Yeah, the perfect remedy to heal this hurting me can be the therapy for me and me for you tonight. I can tell by the way that you move, there's a cure for me somewhere in you. You touch your kiss and your body next to mine. I just want a bit of your time. And I came here to remember. Armin van Buren, jawel, we zijn er ook aan het soundchecken hier. De studio is aardig vol. Het is nog voller. Goeiedag, laat je me even jaren. Goeiedag. Hey. Prachtig nog, goed. We hadden het heel erg druk en gezellig. En dan komt, ja, maar was is Rich eigenlijk, hè? Rich, ja. In de studio. Maar waar is mijn naam? Hein Lammert, mijn gitarist. Hè? Fantastisch. Ben je altijd met je beide paarden? Ja, vorige keer ben je werk met je 12. Ja, maar dat wisselt net. Dat is... Nee, we zijn altijd met je 12 van Ik voorstel dat ik ga een promotie, denk ik, neem met mij. Maar ik zie nog wel eens een solo misschien wat te doen. Nee, ik wil niet meer zonder een gitaar Nee. erbij. Nee. Houden we zo dus. EP? Yes. Ja. How come? Ja, ik denk dat het wel een keer tijd waren eigenlijk. Ik ben altijd losse tracks en ik hoorde nou in geheel van meidje, dus ja, heb ik gewoon die in. En met je bijnek of met producers erbij? Nee, zonder gitarist. Ja, wel een producer erbij en voor de rest sta ik eigenlijk zelf alles dienen en niks erbij of nee, puur ik, alleen eigenlijk. Ja, lekker man. Ja. Hoe lang ben je er nou bezig? In totaal? Ja. Nou, ik denk wel 15 jaar. Ja, een hele titel hè? Ja. Echt 4 jaar niks dienen eigenlijk, maar in zijn totaliteit wel fusioneerd. Nee, ik dacht vanmorgen, ik denk, hey, voor mij best wel al heel lang actief. Ja, dat vooral met Daniel Kolk natuurlijk. Ja, precies, Diekenhoeken. Ja, in een groepje en nog een periode linnig. Dus, Zit er een verhaal achter de EP? Ja, dus er moest maar eens in je verhaal van maken worden. Nou, ik ga honderden teksten en ik zeg eigenlijk de laatste teksten dat het van negatief naar steeds positiever gaat eigenlijk. Het is een gevoelige plaat worden, persoonlijk. En ja, dat ga ik in de EP verwerkt stappen vooruit. Dus elke track wordt het positieve. Dus als je ons tien eigenlijk. Een donkere 10. Dus een beetje positiviteit kunnen we broek in. Wat weet je eerste nummer? Te laat. Oké. Live in Noorderwind. Nu klim ik rustig weer omhoog. En natuurlijk wil ik leven, ik wil rappen tot mijn dood, haha. En al me weg van al die stress. Al me weg van het gevaar wat naar me kijkt vanuit de fles. Mijn hele fucking leven lijkt er zo te zijn. De klootzak van de serie blijkt ik ook te zijn. Misschien komt er een einde aan de reeks. Drama in de serie die ik liever weer vergeet. Nu zijn er weer dagen dat ik hoop dat ik rustig kan genieten en kan werken aan mijn droom. Want toch is het niet gewoon, ik zal alles moeten geven, daarna klim ik weer omhoog. Soms zoek ik de rust en is het even stil. Bewust van al die dagen die ik niet meer wil. Misschien is dat de reden waarom dit me raakt. Shit, het wordt de tijd dat ik de stappen maak. Zolang ik geen stappen maak, zal ik nooit een keer bereiken wat ik wil, het is te laat. Zolang ik geen stappen maak, zal ik nooit een keer begrijpen waarom alles me zo raakt. Zolang ik geen stappen maak, zal ik nooit een keer bereiken wat ik wil, het is te laat. Zolang ik geen stappen maak, zal ik nooit een keer begrijpen waarom alles me zo raakt. Yeah, hey. Ik zeg mezelf, je moet niet stoppen man. Je hebt nog zoveel shit wat je nog droppen kan. Dan werk ik nachtenlang aan al die nieuwe tracks. Maar voelt het alsof niemand door mijn ding nog checkt. Maar fuck, ik heb een passie om te schrijven gek. En soms dat ik je weet hoeveel pijn ik heb. Emo tracks, emo raps. Als jij het niet kan diggen is het ook wel best. Misschien moet ik gaan rappen voor de dough, yeah.
Misschien moet ik gaan rappen over hoes zijn. Maar het is niet wie ik ben. Als ik gevoelens wil gaan uiten, moet ik zoeken naar een pen. Soms zoek ik de rust, dan is het even stil. Bewust van al die dagen die ik niet meer wil. Misschien is dat de reden waarom dit me raakt. Shit, het wordt wel tijd dat ik een stappen maak. Zolang ik geen stappen maak, zal ik nooit een keer bereiken wat ik wil, het is te laat. Zolang ik geen stappen maak, zal ik nooit een keer begrijpen waarom alles me zo raakt. Zolang ik geen stappen maak, zal ik nooit een keer bereiken wat ik wil, het is te laat. Zolang ik geen stappen maak, zal ik nooit een keer begrijpen waarom alles me zo raakt. Rich is in je EP, Stappen Maak. Straks na de break, jongens, maar er even uit van het reclame en nice. Komen we als eerste bij hem te lonen met het tweede nummer. Bim hij bij hem, dus een prachtig mooie muziek. Dan nog volle meer onder oren van Tolz. Maar eerst net nice. Bij Mitsubishi zit SUV in ons DNA. Altijd klaar voor avontuur. Robuust, rijk uitgerust en betrouwbaar. We hebben altijd een SUV die bij je past. Met 5 jaar garantie en nu tot wel €3000 voordeel. Ga voor een persoonlijk overstapvoorstel naar mitsubishimotors.nl. Mitsubishi Motors. Oh, kijk dat snoetje. Vind jij een pup ook zo schattig? Nee. Maar heb je liever geen pup in huis? KNGF Geleidehonden introduceert Spup. Dat is een gesponsorde pup die wordt opgeleid tot geleidehond. En die je toch van dichtbij kunt volgen. Oh, kijk eens wat hij ook kan. Ga naar sponsorenpup.nl. Spup is een initiatief van KNGF Geleidehonden. Ik had weer blaasontsteking. Vorige keer werd ik misselijk van de antibiotica. Mijn dokter was blij dat ik dat zei. Hij zei dat blaasontsteking soms vanzelf overgaat. We spraken af dat ik veel water zou drinken. Dat hielp gelukkig. Ik voelde me snel beter. Kan jij ook niet wachten op de feestdagen? Bij Phonohouse zijn we alvast begonnen. Je krijgt bij ons een bol.com cadeaukaart van maar liefst €50 bij het afsluiten van een 2-jarig SIM-only abonnement van Tele2. Pak dit feestelijk aanbod en kom naar één van onze 100 Phonohouse winkels bij jou in de buurt. Kijk op phonohouse.nl/acties voor de algemene voorwaarden. Help de dokter met een goed gesprek. Kijk op begineengoedgesprek.nl. Het is Singles Day weekend bij BCC. Verwen jezelf en shop tot en met zondag heel veel producten met kortingen tot wel 30%. Kom snel naar de winkel of shop op bcc.nl. Dat is zeker BCC. Jij shopt het. Jouw kerstversiering. Alleen dit weekend bij Quantum. 15% voordeel op alle kerstversiering. Quantum, daar woon je beter van. Het zijn de 1, 2, 3 weken bij Renault. 1. Ontvang voordeel tot wel €3000. 2. Of private lease vanaf €169 per maand. 3. Of lease een Clio Limited zakelijk vanaf €299 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Als is nog een liedje over het game met Noorderwien live onder met optreden van Tolz. En ik Rich zult nog een nummer hier live spelen. Maar eerst het nice met Jantine Weidenaar. Een goeiemiddag. Werkstraffen van 80 aan 240 uur. Dat is de uitspraak van de rechter in de zaak in de 34 blokkeervriezen. Eigen richting moet niet worden getolereerd, zo zei de rechter van de media bij de uitspraak. Verslagjouwer Auke Zelderust oer de straffen die toch de rechter takken binnen. Jenny Douwes volgt natuurlijk op. Zij is veroordeeld voor opruiing. Een straf van 240 uur, een werkstraf. Maar een voorwaardelijke celstraf van een mannen. 240 uur, dat is de maximale werkstraf. Er waren nog 2 oren die kregen 200, nog 3 kregen 180. En de meesten, de rest, zeg maar zeggen, die kregen 120 uur werkstraf. De blokkeerde cels die binnen min te spreken hoe de straffen die de rechter opline had. En Gwen van Harren tinken al oer een hege beroep. Ik ging sowieso en wat ik jaar om me heen, dan gaan er heel wat mensen in een hege beroep.
Dan geven we horen argumenten voor waarom we denken dat het leger of niks wordt. Maar dat is zorg voor letter en net van nou. De activisten van Kick-Out Zwarte Piet binnen krijgt wies maar de uitspraak van de Jeugdbank. KOZP vond dat de blokkeerders lessen en workshops van Nederland wordt beter volgen moesten. Daarin zit ook een lespakket over de geschiedenis van Sinterklaas en Zwarte Piet. Zo'n cursus zou eenduid worden. De Jeugdbank ging wel net mooi in die eerst en dat vinden activisten spietig. En de politie is in de oude nacht nog urenlang dwaande west met het sporenonderzoek naar aanleiding van de oerval op een supermarkt in Ljouwert. De oervallers broekten bij haar actie een mes en een vuurwapen. Het ging haar benamen om de kassa's van de winkel. Politie konden 1 verdachte al vlug aanhouden. De andere 2 verdachten binnen trok een arrestatieteam uit een appartementencomplex Helle. Bij de ziektocht naar de oervallers had personeel van de supermarkt de oervallers achtervolgen. En dan nog het ware. Kans op zinnen van de middag, maar ook op bewolking. Het is een graad als stolven bij een matige zuidestenwind. In de nacht al wat rein en morgen eerst ook rein en letterbuien. De temperatuur blijft maar 13 graden aan de hege kant. Wel helle te wien aan. Er komt een vrij krachtige wind te staan uit het zuiden. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Nature Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Waarom een nieuwe cv-ketel als we toch van het gas af moeten? Uw cv-ketel vervangen of naar gasloos met een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord en adviseert graag over dé oplossing voor uw woonsituatie. Maak een afspraak met uw Vaillant-vakman of kijk op vaillantwoord.nl. Vaillant. Mijn huis, mijn comfort. Jumbo is wederom verkozen door tv-programma Kassa tot goedkoopste supermarkt. Jumbo? Koop nooit bij de Jumbo. Dat is jammer, want bij Jumbo hebben we altijd lage prijzen voor producten die je dagelijks gebruikt. Ook hebben we de laagste prijsgarantie en ieder seizoen de beste aanbiedingen. Zoals heerlijke magere runderlappen, 500 gram voor €4,99. Dat is het voordeel van Jumbo. Nieuwe cv-ketel of toch een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord op vaillantwoord.nl. Snijn in Bureau de Vries. Ik had niet van kunnen durven dromen dat ik nu dit zo allemaal zou doen. Het is fantastisch. Christian Triebet. Ik heb natuurlijk altijd heel veel gelift. En toen ging ook de hele wereld over. Nu ga ik ook die wereld over, maar wel met een onderzoeksdoel vaak. Zo'n 20-jarige Fries wordt heel iets verneemder als internetonderzoeksjournalist. Een beetje op de Bonnefoy en nou, hier kunnen we wel eens naar kijken, daar kunnen we wel eens naar kijken. Snijn Alvoeren in Bureau de Vries. Moet je horen, Aangenaam Klassiek is weer verkrijgbaar. Inclusief een geschenk van het Prinses Christina Concours en een cadeaukaart ter waarde van €5. Shop nu in de winkels of op aangenaamklassiek.nl. Jij shopt het, jouw kerstversiering. Alleen dit weekend bij Quantum. 15% voordeel op alle kerstversiering. Quantum, daar woon je beter van. Als hardwerkende vakman kun je wel eens een extraatje gebruiken. Daarom profiteer je bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000. Inclusief een laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €99 per maand. Renault Bedrijfswagens. Voor de vakman. Let op, dit aanbod geldt tot en met 30 november. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. En wij gaan terug inderdaad met het muzikale dwarsplein van Friesland. Met nog 2 evenementen. Tols zal nog 3 noemen spelen. Ze zien een soort mini-concert. Het wordt hartstikke mooi. Maar dat album, dat wordt net alleen hier in Ljouwert gepresenteerd, maar ook in Amsterdam Paradiso onderhoor. Maar ik ga eerst naar Rich en zijn nieuwe EP. Ik zei, er komt er een grote tournees en presentatie. Maar dus ik ben eigenlijk al met nieuwe nummers bezig. Ja. Is dat een constant proces of zo? Nee, dat doe ik normaal. Ja, ik maak wel die nummers, maar ik breng het vaak gelijk uit. En ik wil nou wel echt, ik denk wel een album maatje gelijk. Wow. Ja, dat lijkt me wel vet. Ja, heerlijk. Ja. Hoe gaat dat? Best lekker tussen knoeien. Hoe maak je dat voorstellen? Ja, op een heel iets kimmerke. En dan ga ik wat... Hetzelfde kerk? Ja, apparatuur en ben ik wat bezig. En de mix en alles door mezelf. En de mastering komt naar een studio daar. De rest doe ik thuis.
teksten, hoe hast dat? Hast hij deze vallijst, deze jerrelist, hoe was een beetje meer sparst? Hoe ik het zelf doe? Ja, hoe pak je dat doen? Ja, ik heb het eens wel clear. Iedere keer dan begin ik te scrollen en dan ga ik 10 teksten. En soms is het 2-3 maanden dat ik helemaal niks scroll. Dat verschilt heel erg. Waar is de eerste die het leest? Moeten die zelf op? Meestal mijn producer. Dan stuur ik het door en dan zien of er wat bij gaat qua beat of wat dan ook. En dan, Maar wat ik te crossen of ben je meestal toch wel in een fase dat ik ik voel wel clear eigenlijk. Ja, mijn teksten kon ik niet in. Nee, hè? Goed zo, is heilig dus. Ja, nee, dat vind ik leuk. Ja, dat doe ik zelf. Dat is het. Ja, ik hoor van eigen wijze mensen. Dan best jij Jodek, maar dat is mooie muziek. Klonk fantastisch. Eerste nummer, tweede nummer. Hoe heet dat? Fijn. Live in Noorderwind, Rich. Was het maar een droom, dat was alles weer gewoon wanneer ik wakker werd, maar dat is het niet. En misschien moet ik gaan praten en komt alles dan wel goed, maar dat is iets waar ik moeite mee kan hebben en besef dat ik de mensen nu verlies. Dus ik zal wel moeten praten zodat ik misschien straks weer eens geniet. Yeah, ik heb de liefde van mijn leven. Heb een baan, ben tevreden, ik heb geld en tevreden. Zie me gaan, ben nog wat me raakt, houdt me bezig. Wat mijn maag staat geschreven, zie me laat nog wat tapen. Dat is fijn. Maar toch kan het niet zo zijn dat ik elke keer moet leven met die angst en met die pijn, toch? Nee. En misschien is het wel tijd dat ik eindelijk kan zijn wie ik altijd wilde zijn, toch? Voel je mij? Ik ga lekker op die beats, voel dat ik nu weer geniet en dat is fijn. Voel je mij? Ik ga lekker in mijn raps, heb nog zoveel niet gezegd en het is tijd. Voel je mij? Ik ga lekker op die beats, voel dat ik nu weer geniet en dat is fijn. Voel je mij? Ik ga lekker in mijn raps, heb nog zoveel niet gezegd en het is tijd. Yeah, en het is tijd om te rocken. Tijd voor mezelf, heb geen tijd om te stoppen nu. En het gaat beter dan voorheen. En natuurlijk zijn er dagen dat ik denk, waar gaat het heen? Maar ik heb mijn plezier weer wat terug. En daar is niks voor nodig, zelfs geen bier en geen drugs. Nee, en ook al gaat het soms kut, zolang ik mag genieten heeft het leven weer nut. Yes, voel je mij? Ik ga lekker op die beats, voel dat ik nu weer geniet en dat is fijn. Voel je mij? Ik ga lekker in mijn raps, heb nog zoveel niet gezegd en het is tijd. Voel je mij? Ik ga lekker op die beats, voel dat ik nu weer geniet en dat is fijn. Voel je mij? Ik ga lekker in mijn raps, heb nog zoveel niet gezegd en het is tijd. Was het maar een droom, dat was alles weer gewoon wanneer ik wakker werd, maar dat is het niet. En misschien moet ik gaan praten en komt alles dan wel goed, maar dat is iets waar ik moeite mee kan hebben en besef dat ik de mensen nu verlies. Dus ik zal wel moeten praten zodat ik misschien er straks weer eens geniet. Yeah, en na de regen komt de zon en de storm is voorbij. Heb geen idee hoe het begon, heb geen idee waarom je bleef. En ik hoop dat je vergeet dat ik altijd lief te zeiken over alles wat je deed. Dat deed pijn. Ik wil je sorry zeggen, schat, dat ik maandenlang verdween en soms ook weken niet meer sprak, maar sorry. Nu is alles weer gewoon en ben ik weer die jongen waar je eerst zo van genoot, toch? Voel je mij? Ik ga lekker op die beats, voel dat ik nu weer geniet en dat is fijn. Voel je mij? Ik ga lekker in mijn raps, heb nog zoveel niet gezegd en het is tijd. Voel je mij? Ik ga lekker op die beats, voel dat ik nu weer geniet en dat is fijn. Voel je mij? Ik ga lekker in mijn raps, heb nog zoveel niet gezegd en het is tijd. Was het maar een droom, dat was alles weer gewoon wanneer ik wakker werd, maar dat is het niet. En misschien moet ik gaan praten en komt alles dan wel goed, maar dat is iets waar ik moeite mee kan hebben en besef dat ik de mensen nu verlies. Dus ik zal wel moeten praten zodat ik me straks weer eens geniet. Rich en zijn nieuwe EP en kom net om zijn tekst en dat vind ik wel een mooie uitspraak van Joert, want dan kost gewoon Richard, Rich, leuk man. Hey, die EP, hoe is die te krijgen? Waar is die te krijgen? Spotify, YouTube, alle streams. En gewoon Rich, R-E-C-H? Ja, Rich en dan stappen vooruit, dan vind je hem wel. Prachtige plaat. Ik vond het mooi dat je hem er wien, dankjewel. Ik vond het ook wel leuk, dankjewel. Tot de volgende keer. Yes. En Blue trok in mijn mooie muziekmeidje. Ik kom bij Tols, die staan alweer klaar, maar we gaan eerst even naar Rocking the Blues. Agen van der Zee, hoi. Hoi. Goedemiddag. Ja, met je. Welke dames doen mij nou? Dit is Elze Kingma van Beware. Beware, hoi. Hoi, hallo. Je van de band die spelen, hè?
Ja, Bluesband Beware. Wij trapen oude, jong. Ik heb hier recht met. Hoe lang besteed je, man? Wij bestaan nog maar heel kwart. 2 jaar, 2,5. Je zegt vast dus. Ja, zij zeggen. Ja. Spannend. Ja, nou, hartstikke mooi om op zo'n podium te staan. Je komt bij elkaar natuurlijk om een band te beginnen mee, om muziek te maken. Maar dat werkt het simpel idee. Gewoon leuk, lekker met muziek doen aan de weg. Ja, en vooral de blues. En nou wiek ik een beetje uit naar jazz. En ja, ik een beetje naar rock. En van alles en nog wat eigenlijk. Maar blues is de ondertoon. Dat wordt een mooi feestje. We hadden er heel soort zin in. Ja. Are, vertel eens waar komt er meer? Dan mag ik even spreken. Palace of the Queen vanzelf. Grote band, 12-koppig. De Shotgun Shacks, echt een hele leuke band. Van Ellie natuurlijk. Die is er vaker geweest, hè? Die is vaker geweest, maar dat komt omdat ik er zelf inspelen. Ja, zo simpel is dat. Ja, de programmeur nog. Ja, zo werkt dat. Nou, en dan natuurlijk de Halstad Blues Band, die speelt in een foyer. En de Drugstore Cowboys. Ja, fantastische band. Leuke band. Ja. En Beware, je mag iets van, goed, je bent een bij elkaar jong talent, ik mag wel kans, ja? Nou, ik ga ze jong voor hier op het Blues Festival, wat zie je bij Krol organiseert. En daar voel ik er wel op. Ik denk van dit is wel leuke muziek. Dit verdient wel eens een keer een groot podium van daar. In Skaaf? Ja, tuurlijk. Bloedt het nog? Nou, ik begin steeds meer te twijfelen. Maar goed, het festival hebben we er nog. Dus gelukkig nog, hè, voordat het in januari is. Want ik denk wel dat het dan, hoe je het nou... Zo zonde bij zijn, Skaaf. Ja, Skaaf, maar die historie. Ja. Je speelde er nog één keer in ieder geval. Ga je hem er als eerder spelen of niet? Nee, daar hebben we nog nooit spelen mochten. Nee. Gaat opener. Rocking, de blues, maar het is wat breder dan alleen de blues. Het is een combi. Het is een combi van rock en blues. En daarnaast heb ik nog heel wat bedrijven die mij doen. Dus er is kunst bijvoorbeeld. En er zijn veel kunstenaars die daar dus hun spullen etaleren. Dat geef ik wat uitluchtje. Er zijn bedrijven die mij doen. We hebben er een t-shirt verkoping, de Saint. We hebben de Big Bad Wolf Records hebben we erin. Tamme, met de platen vanzelf. Dan is er een heel leuke studio Tess, met wat customized kleding. En dus met worden we kleden dus samen, jongen. En ja, u ziet dat de sponsor Casco en Coins, dat ik mij, dus dan komt er een klassieke auto en alles. Dan komt weer aan bod. Wanneer? Zandje november. Volgende week is zaterdag. Ja, aan het begin van de jongens. Zondag word ik in het door neer, jongens. Beware, als je er. Ja, we hadden er heel soort zin in. Rock and blues, dank u wel. Helemaal goed, dank je. Ja, dank je. Ik in het tals. Het leven niet noemen jij de lid, maar hier gaat nog volle meer aan. Prachtig mooi. Waar had je opmaken van die CD eigenlijk? Waar die gemaakt is? Ja, en wie? Op de Schelling. Ja. In de studio van Oerol Hessel, sorry. Ja. Door Pim van der Werken geproduceerd. Ja, het is een soort zwart-wit foto met een soort tekeningen nog op. Oh, de artwork. Ja. Ja, dat heeft een heel talentvol meisje heeft het getekend. Die tekent gewoon uit fantasie. En die heeft mijn muziek geluisterd en toen is ze gaan tekenen. Hoe spannend is het? Zo'n album, ik heb het in de hand. Je krijgt hem straks mee terug, want zo weinig zijn er nog van, hè? Ja, dit is de eerste inderdaad. Ik heb hem zelf gekregen. Ja, je krijgt hem echt terug. Blijf je cool. Heb je lang getwijfeld over de titel? Was vrij snel al duidelijk. We gaan nu ook Blijf je cool spelen als eerste. Dat is ook de titeltrack. Voor mij is Blijf je cool, het liedje gaat over het vergelijken van dingen met elkaar. En eigenlijk is Blijf je cool ook een alomvattend thema op het album van hoe allemaal verschillende onderwerpen en hoe ik daaronder blijf. Dus dat... Live in Orwin. Weet je wel dat ik toen zei dat ik niets anders wou. Ik wou dat ik dat vaker zei. Vaar je liever op het IJsselmeer dan op de Waddenzee of rustiger dan daar. Vaar je liever
rustiger dan daar. En als ik zeg wat ik nu voel, weet jij dan wat ik bedoel? En durf je me te zeggen wat je ziet en blijf je cool? Ga je liever met een plan? Of speel je liever kop of munt? En denk je niet dat ik dat kan? En dans je liever in de discotheek dan in een grote zaal, of wil je helemaal alleen? En dans je liever helemaal alleen? En als ik zeg wat ik nu voel, weet jij dan wat ik bedoel? En hoef je me te zeggen wat je ziet en blijf je cool? Zie jij en blijf jij cool? Weet jij, vaar jij, ga jij, dan zie jij en blijf jij cool? Weet jij, vaar jij, ga jij, dan zie jij en blijf jij cool? Weet jij, vaar jij, ga jij, dan zie jij en blijf jij Weet jij, vaar jij, ga jij, dan zie jij en blijf jij Als ik zeg wat ik nu voel, weet jij dan wat ik bedoel? En durf je me te zeggen wat je ziet en blijf je cool? Blijf je cool? Blijf je als ik zeg wat ik nu voel? Weet jij dan
Jong in de Koepelkerk. We gaan straks met hem terug, Tols. Dus er komen nog 2 nummers van hun. Maar ze zullen spelen dus op het Singer-Songwriter Festival. Maar ik wil eerst even net 2 mensen die al een hele tijd zitten wachten. En dat gaat over gospel. Dat doen we net zo vaak wat mij. Santje November, Geert Luinstra en Tineke Delstra. Leuk dat jullie binnen. Welkom. Dank je. Hoe is het? Hartstikke goed. Mooi. Ja, best. Wat game dwaan? Want het wordt een gospelfeest. Het wordt een gospelfeest, dat klopt. Ja, we gaan echt een feestje meisje op de Jonne. We hebben een band met 10 mensen, dan hebben we een gospelkoor van 30 mensen, dan hebben we een projectkoor en dat is minstens zo belangrijk van rond 80 zangers. Dus dat staat al op het podium in de Wijngaard, een nieuwe locatie op Santje November. Ja, wat voor locatie is dat? Ja, dat is naast de Karwei, onder het Roosterwei, verbouwde kerken. En dat is een hal waar ongeveer 1000 mensen in kennen. Nou, zo volle zullen we net loeken, maar we zijn goed onderwijs. 350 kaarten verkocht inmiddels, dus het gaat zo mooi worden. Ja, wat voor happening wordt het? Ja, een aantal zangers is al even neemt, maar het wordt echt een gigantische show dus. Ja, absoluut. Ja, ik maak deel uit van het projectkoor, daar heb ik me voor gemeld. En het is een muzikaal geweld, maar een hele mooie band erbij. Een enthousiaste dirigent en het wordt een heel mooi event. Ja, wat voor repertoire? Ja, gospel natuurlijk, maar ja, dat is gospel en gospel, hè? Ja, nou, ik denk dat het heel toegankelijke muziek is. Dus mensen die ik net direct iets met gospel had, dat die ik een hele mooie jongverwachtje kennen. Ja. Swingen dus. Absoluut. Is er lang bij? Nee, ik ga me dus speciaal voor het project... Maar komt net vanuit een oorkoor? Nee, ja, ik ga bij een oorkoor zong en zo ga ik de oerstap even hierheen maken. In je keer? Nee, dit is de 5e keer. Ja, maar ik bedoel, dit hele koor? Nee, dat projectkoor is nou 1 keer inderdaad. We voeren het 1 keer, we werken er 4 weken aan, Mammenkoor. En Santje November is de finale. En dan zit Mammenkoor op het podium. En dat is, dat mag gebeuren. Wauw. Ja, echt zin in. Ja, ik kan me voorstellen. Komt er nog meer bij? Of zeg je hem, nou ja, het is de Young Christian Singers en projectkoor, neem het officieel? Ja, dat is het uiteindelijk. En de band is, dat is misschien wel mooi. Hè? We hebben een standaard band van 4 mensen. We hebben dit keer uitbreiden met een strijkquintet. Dus dat is wel even wat oors. Keurig. Heel grote nummers hebben wij invuld. Geen strings vanuit het apparaat, maar live. En dat is wel heel bijzonder. Een contrabassist, cellist, viool, altviool. Dus dat is wel uniek aan dit concert. Dus het heeft wel een beetje een symfonisch tintje. Wie is er de vorige keer bij? Nee, dit is mijn eerste keer. Ik net als publiek? Ik net, nee. Dus het is voor mij dubbel verrassing. Ja. Maar dan pro repeteren? Nou ja, nog even erop zetten, maar het zit er aardig in. Hartstikke mooi man. Goed jongens, Santje November dus nog 1 keer waar? De Wijngaard, Troosterwei 147. En het wordt een groot spektakel? Het is een groot spektakel. Er is plak van protemeesken, dus iedereen is welkom. En het is laagdrempelig en dat vinden we heel belangrijk. Ja, gospelmuziek mij wel even... Het moet swingen. Ja. Door de dek. Je maar eens even welkom. Dank u wel. Ja, graag gedaan. Hartstikke mooi. Ik ga naar Tolsta en zien naar je album Paradiso Amsterdam. Ja, Tolhuistuin, Paradiso Noord. Ja. Waarom daar? Ik ben geboren in Amsterdam en we wouden graag iets met het water doen. Omdat het thema van het album ook veel gaat over de Waddenzee en de Noordzee en het water en zeilen en zo. En dat ligt aan het IJ en het is Amsterdam. En promotioneel, Amsterdam zet je jezelf ook wel een beetje op elkaar, denk ik. Dat ook. Veel pers, maar ook veel mensen die in het midden van het land zitten, die komen echt niet. Die komen gewoon niet naar Leeuwarden als je ze uitnodigt. Dus, dan komen we wel naar jullie toe. Ja, je kan altijd op eigen wijs blijven zitten, maar je moet ook op een gegeven moment wat doen natuurlijk. Ook zo, maar er is ook in Leeuwarden gewoon een release show. Vertel. Explore Noord in de Waalse Kerk. Dus dat hebben we ook heel veel zin in. Ik kan me voorstellen. Goed, daar komen we nog over te spreken. Explore Noord, want daar hebben wij nog een heel veel dingen over de komende week. Jullie gaan nog 2 nummers doen. Welke? Nu 7 knopen en daarna terugkijken. Tols, live in Noorderwien! Je blijft proberen terwijl iedereen je wijs maakt dat je niet moet bouwen op alle dromen waar je nu voor gaat. En nog even. En jij zult zien dat ik niet zomaar zeg dat de wind opsteekt wanneer jij straks op de Noordzee vaart. Wanneer jij straks op de Noordzee vaart.
Dus ga door, zeil met 7 knopen door het schuitengat. En vertel iedereen wat jij zo al ervaart. En droom weg bij alles wat je ziet en voelt. En laat los. Het tijd zal keren. Neem de tijd voor alles wat het brengt. Wacht tot je stroom mee hebt. De wind steekt op wanneer je verder gaat. Wanneer jij straks op de Noordzee vaart. Dus ga door, zeil met 7 knopen door het schuitengat. En vertel iedereen wat jij zo al ervaart. En droom weg bij alles wat je ziet en voelt. En laat los. Als het dan regent en als straks de zon schijnt. En als het dan regent en als straks de zon schijnt. En als het dan regent en als straks de zon schijnt. En als het dan regent en als straks de zon schijnt. En als het dan regent en als straks de zon schijnt. En als het dan regent en als straks de zon schijnt. En als het dan regent en als straks de zon schijnt. En als het dan regent en als straks de zon schijnt. En als het dan regent. Ik schreef mijn woorden
Het voelt nu zo anders. Ik liep steeds de punt om naar zee. Jouw vermoeidheid, het is alles wat ik kreeg. Maar jij danst en ik schrijf alleen. Ik heb gezeild en gevlogen, me soms raar bewogen. En wist ik maar wat ik nu weet. En toch bleef ik maar lopen, mijn angsten verborgen, toen jij niets meer zei. En ik sta nu mezelf uit te lachen. De dansvloer was prachtig toen hij bij die ander ging staan. Maar wat heb ik gemist? Heb ik me diep vergist? Jij danst en ik schrijf alleen. Ik heb gezeild en gevlogen, me soms raar bewogen. En dan wist ik maar wat ik nu weet. En toch bleef ik maar lopen, mijn angsten verborgen, toen jij niets meer zei. Je had het niet door toen ik iets verloor. En ik ben nu vrij zelfbewust en ooit kijk ik wel eens terug. Je hebt niets verstoord. Ooit kijk ik wel terug. Dan kijk ik wel terug. Dan kijk ik wel terug.
kijk ik wel terug. Wauw, dankjewel. Indrukwekkend. Piekenvel, kippenvel, tols, blijf je cool. Je krijgt je cd terug. Als je een tweede hebt, dan stuur je maar op. Explore Noord, door 2 weken, dan hebben we weinig nog stilstaan. Maar daar onder de cd-presentatie. Daarna nog Paradiso. En we blijven volgen. En wat mij betreft tot de volgende keer. Het was indrukwekkend. Dankjewel. Dankjewel. En dit weer Noorderwind Live. Hoi.